En we hebben Mary Weulis, dat is de rubriek 2C. 48 tot 58 in baan 2. En de eerste 8 driejarigen 70 tot en met 77 in baan 3. En het gaat al beginnen, dames en heren, bij de veulens. De eerste veulen is in de baan. En dat is een goed teken. Dat betekent dat mensen begrijpen dat we 3 minuten voor de tijd. Nou, wat willen we nog meer? Prachtig. Prachtig keuringsweer. We zien in nummer 3, uniekst van Stal Vrolijk, van 19 februari van Ommer. Uit de annemie van Nico Stevels. Een stemmerrie van Jorn, fokkereigenaar J.J.A. Vrolijk uit Ommeren. Dat is de eerste veulen wat vandaag beoordeeld wordt in de ring van de hengstveulens. Dus hengstveulens 1 tot en met 13 willen we graag naar de baan 1. Dus zoals ik al zei, de eerste veulen wordt aan de beoordeling onderworpen door de jury. Bij de driejarigen komen ze ook allemaal binnen, zie ik. En ja, de andere baan heeft het nog erg rustig. Dat is de rubriek van de Mary-veulens 2C, 58 tot en met 68. Het is altijd een beetje ingewikkeld om te beginnen 's morgens, maar dat is bij driejarigen helemaal niet het geval. De ringmeester zei ook, ik heb de wind eronder. Nou, dat moeten we ook hebben. We moeten een goed verloop van de keuring hebben. Dat is belangrijk. En op hun paasbest laten de driejarigen zich al in de groep zien. Prachtig plaatje. Hé, hey, Johanna, jij hier ook? Het is 8:30, dus de jury moet nu ook door kunnen werken. Hengstveulens graag. 1 tot 13. In baan 1 en in baan 2 is het te rustig. De Mary-veulens 58, 68, waar bent u? Ik zeg het fout, het is 48 tot 58 bij de Mary-veulens. 48 tot 58, rubriek 2C. Acht stuks, driejarigen. Ja, en dan gaat het om een heleboel facetten die beoordeeld worden. De stap en de draf en het exterieur. En dat laten we dan reguleren. Zo, dus jullie heeft de groep gezien. En de eerste presenteert zich. De nummer 70, Lucie G, geboren op
2019 is van Tiemen 503. Moeder is Ster Dubbelaar van Bartelen 42472. Fokker de heer P.L.M. Geerts uit de Mortel. En eigendom van Lotte Mulder uit Waddingsveen. Goed, ik zie daar ook een veulen verschijnen. Dat zal hoogstwaarschijnlijk wel een merrieveulen zijn, of die gaat dan lang weg ondernemen. Maar het is natuurlijk altijd fijn om ook bij de merrieveulens te kunnen beginnen. De mensen staan ervoor, willen graag beoordelen, zijn bijzonder actief zie ik, hebben er zin in. En de eerste is nummer 53. 53, Vaaien van Stal Asperg. Voor 28 april. Is van Ouwert 514. Moeder is Kroondubbelaar van Jouwe 485. Fokkereigenaar mevrouw J. van As Vlaanderen in IJzendoorn. Nogmaals een oproep aan de veulens. 1 tot en met 13. In baan 1. Dat zijn de Hengstveulens en 48 tot 58 in baan 2.
naar het eerste oordeel. We gaan naar de nummer 71. 71 is Lady G van 18 februari van 10501. Moeder is model AA, mobiel van Groot Altena van Roderick 457. Fokkerijgenaar mevrouw Gerarda van Harten uit Lunteren. Secondeels de jury nummer 2, GR, van 15 februari van Arend 515. Moeder is Ster van Alwin 469, fokkerijgenaar naar de heer R. Lichtenberg uit Hardenberg. Nummer 57 bij de Berrygullers. Vastie van de GK Hoeve, geboren op 19 mei. Van Ouwert 514, moeder is Feitje de Westereen, ster van 4448. Fokkerijgenaar GK Hoeve uit Nijkerk. Nummer 4, nu bij de Genkveus Tijger Ulegrachten van 22 februari. Vader is Kipper 500, moeder Ikke Ulegrachten. Stermelding van Marcus 491, fokkerijgenaar de heer M.H.A. Schothorst uit Soest.
72 nu bij de 3-jarige Janneke A. van 5 maart. Is van Tiede 501. Moeder is Dominique Ster van Mijnse 439. Fokker FHAE, arts uit Zolder. En nog van de familie van Doorn uit Schiedam. Oproep aan alle deelnemers om tijdig aanwezig te zijn bij de vooropstelling. U hebt in het programma de tijden staan en ik zal ook aangeven wanneer u ongeveer aan de beurt bent als het om uw rubriek gaat. We gaan van 4 naar 9 bij de hengstveulens. Dat is Tjepke van Wagensveld, geboren op 3 maart. Is van Tiede 501, moeder is Itske van Wagenveld, Ster van Epke 474. Fokker-eigenaar, familie van Wagensveld in Ede. Ja, zo gaat dat, hè. Denk ik goede informatie te verstrekken, houden ze mij een beetje voor de gek hier. Want nummer 9 is nummer 6. Ja, ja zo doe je dat, hè. Het verschil tussen 9 en 6 is ook niet aanzienlijk natuurlijk, hè. Je hangt alleen het nummer verkeerd op. Ja, het is gewoon nummer 6. En dat is Vender H.J. van de Bovenbergse Hof. Van 27 februari van Johannes 484, moeder is Joelke Jetske. Stersport van Tietse 428, mevrouw Monique Mechels uit Hussen. Ja, oké, die verantwoordelijk is, zullen we in het midden laten. Het is een fijne dag vandaag. Maar een beetje dom, dat zou Maxima zeggen.
Hengsleulens 1 tot en met 13. Waar zijn de Hengsleulens? De publiek is in volle gang, dus komt u alstublieft met uw veulens naar de baan. 1 tot en met 13 naar de baan bij het Hengstenstation. Ja, is het toch ergens goed voor geweest, dames en heren, die 600 op. Een eerste premie dus voor Venter H.J. van der Bovenwerkse Hof. Een hele goede morgen. Welkom op de Fokdag van Midden-Nederland. Ja, dit heeft helemaal geen zin zo. Oh. Catalogus nummer 72 wordt opgenomen in het stamboek. Het is een merrie met voldoende jeugd, evenredig gebouwde merrie. Zou wat meer rasuitstraling mogen hebben, wat meer expressie in het hoofd, wat meer neklengte. Beenwerk, voldoende droog, voorbeenstand kan correcter, achterbeen kan correcter gebouwd. De stap heeft voldoende tact, mag iets meer door het lichaam gestapt worden. In draf daarentegen heeft de merrie af en toe wat moeite met de tact. Zou meer onder mogen brengen, mag meer in verbinding lopen. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Moeder en fokkerij naar de heer M.H.A. Schothorst uit Soest. Dus 73 bij de 3-jarige Jinne T. van Sessing van 10 maart. Die stond 10 in 501, moeder Elke model sportdubbelaar van Mijnse 439 van krijgt naar de familie Tank uit Vragende.
staat bij de medewerkers voor de jury. Dat is tweede van het Vanderveen van 14 april. Is van Epke 474. Moeder is Sanna. Die is van Jerke 434. Fokkereigenaar Jan van Rinsen uit Lunteren. Ja, de nieuwe naam, ringmeesteres, heb ik begrepen. Morgen hoorde ik iemand zeggen. Nou, voor mij is het gewoon een ringmeester. Maar goed, dat geeft niks. We gaan ze aanduiden. Die vertelt mij dat er wat de hengstveulens betreft te weinig hengstveulens in de vooropstelling staan, 1 tot en met 13. Dus we willen graag dat er wat actie wordt ondernomen om daar toch tijdig te zijn, want de jury die moet ook aan het werk blijven. En zo moeten we gezamenlijk ervoor zorgen dat we een goede dag beleven, maar niet met lege banen natuurlijk. Dus alsjeblieft, komt met uw hengstveulens naar de baan. En dat is met de merriebeurters natuurlijk net zo. De 3-jarigen die kwamen in stoet aanlopen, dus die waren allemaal aanwezig. Dat is geweldig gewoon dat het op die manier gaat.
Johannes 484, moeder is Tiara, ster van Wikkel 404. Fokker Zommers staat de BV te Mijnsheren Land in eigendom van mevrouw J. van As, Vlaanderen in IJzerdoorn. Nu bij de Mary Burns, dat is Victoria van de Wijkade van 13 april van 10:05:01. Moeder is Wietske van de Domstede. Ster van Duysen 420 van de eigenaar de Noghorst 2. Burns is Julia de Bommelweer nummer 8. Tines Haar van Over den Graaf. Van 1 maart, van Tjebbe 500. Moeder is Ster, klokje van Adel 357. Fokkerijgenaar P. de Haan uit Beest. Ja, het begint weer lekker druk te worden hier, dames en heren. Mensen kijken geïnteresseerd naar de klimbaan, of u die eigenaar bent of liefhebber. Het is natuurlijk prachtig om op deze bijzondere plek ook deze paarden allemaal te kunnen bewonderen. Ik sta hier achter een kleine tribune en ik zie iemand die volgens mij nog niet zo oud is.
band eigenlijk met het Friese paard? Sinds een paar jaar, dus u zit er nog maar kort in, om het zo maar te zeggen. Ja, ja. En bent u al met paarden naar de keuring geweest of nog niet? Oké, is dat een beetje goed uitgepakt? Aha. Dus motivatie om ermee door te gaan. En Fok Merries? Oh. Ja? Ah, 3 merries op de Fok. Oké. En nou ook alle 3 al drachtig of veulens of? Oké, dus het gaat weer de goede kant op. Mooie tijd. Ja. En hoe is die liefhebberij eigenlijk ontstaan? U zegt hier, we hebben kort, hebben we nog maar Friese paarden, maar ja, dat komt ergens vandaan volgens mij. Is dat zo? Ik vind paarden al heel lang mooi. Ik denk al zoiets van 55, 60 jaar of zo. Nee, jij nog niet. Is ook weer nog niet. Maar dat is ook maar gelukkig. Maar ja, dat komt toch ergens vandaan. Bij mij komt het, ik heb iets meegekregen van huis uit, denk ik. Oh, met een andere ras. Maar je valt ineens voor het zwart. Oké. Nou, dan kom je hier aan je trekken, hè? Ja. Ja, precies. Nou, succes ermee. Ondertussen staat voor de jury bij de hengstveulens nummer 1. Tieke van de Vosjes, geboren op 18 januari van Waanderen 512. Moeder is Fancy van der Vaart. Stamboekmerrie van Omer 493. Fokkerijgenaar familie Vos uit Poederrooien. Dus komt u met uw veulens naar baan 1 tot en met 13, 48 tot en met 58. Naar baan 2, dat zijn de merrieveulens. De jury staat daar ook net iets te lang. Niks te doen, vind ik. We hebben te veel tijd om naar andere ringen te kijken. Op zich is dat prima, maar we moeten de vaart er een beetje inhouden, hè? Ja. Filier nummer 56, Vivemade van de Zilverling bij de merrieveulens, 16 mei geboren van Teun 505. Moeder is Eefje van Panhuis, ster van Jasper 366. Fokkereigenaar mevrouw Svenja ten Brinke, Ludiga uit Varsenveld. En bij de eerste groep van de 3-jarigen zien we de nummer 75. Dat is Janneke de Grachten van 6 maart 2019. Vader is Tiemen 503, moeder Jara de Grachten. Ster van Alwin 469, eigenaar heer M.H.A. Schothorst uit Soest.
maart geboren, is van Tide 501. Moeder is Itske van Wagenveld, Ster van Epke 474. Fokker-eigenaar familie van Wagenveld in Ede. Dat is altijd een voordeel, ooit 2 keer genoemd als er een verkeerd nummer aan zit. Maar zo is het, dames en heren. De nummer 1. En hier zien we 76 bij de 3-jarige Merriën. 76. Joy van de Meikade. 13 maart geboren van Tide 501. Moeder is Lieke van de Wijzen, Ster, Triple A, Pier 448. Daan van der Water, Fokker-eigenaar Willem Lokhorst, Ederveen. Dan gaan we naar 52 bij de Merryveulens. Dat is Veronique van Skiedam. Waar heb ik dat vaker gehoord? Geboren 19 april. Vader is
van Stal Zadelhof van 26 maart is van Alwin 469. Moeder is Femke van Stal Zadelhof, de stermerrie van Dries 421. Fokker Stal Rijden Zadelhof te Breukelen in eigendom van de heer L. van Verseveld uit Afferden. En hoe zit het bij de hengstveulens? Ik zie de baan leeg, dat moet eigenlijk niet. Er zijn er volgens mij nog een paar die beoordeeld moeten worden. Als uw hengsveulen nog niet beoordeeld is in de eerste rubriek, de nummers 1 tot en met 13, komt u dan met de veulens met de meeste spoed naar de baan, want de tijd begint ook te dringen. De nummer 7 in de baan, de nummer 7. Toffe Peer in de Grachten van 28 februari van Teun 505. Moeder is Elkie van Zorg en Genot, Ster van Norbert 3x4. Fokker-eigenaar MHA Schothorst uit Soest. En de moeder heeft in ieder geval, tenminste de moeder die erbij is, het behang en de staat van de Vries. Maar het is natuurlijk fijn dat het op deze manier kan, dat het veulen op deze manier kan opgroeien. De nummer 7. Ik heb één hengst uit de schermen van En de merrieveulens, 48 tot en met 58. Hoe zit het daarmee? 48 tot en met 58. Een aantal zijn beoordeeld, maar volgens mij nog niet allemaal. Dus bent u ook op tijd daar om ervoor te zorgen dat dus jullie werk houdt. Want dan zijn ze hiervoor gekomen om paarden te beoordelen, natuurlijk ook om te socializen. Maar goed. Geen veulens meer, merrieveulens. en dat schermen, de achterwater, andere schermen, die hebben ouder. En dan Edwin, ja, er waren En ik doe ook alvast een oproep aan de rubriek 3 Entermerries, 59 tot en met 61. Komt u zo dadelijk ook naar de vooropstelling van baan 2. Entermerries 59 tot en met 61. maar ja, dat is allemaal eind april, prima. En dat is de tweede groep van de 3-jarige 78 tot en met 85. Net zo snel naar de baan komt als de eerste groep, dan komt het allemaal prima voor elkaar. Ja, maar dat is een mooie.
Hengstveulens. Oké, we zien nu nummer 24 uit de volgende rubriek. Nummer 24, Fino van de Bokshuis. Van 10 mei, 4-4-4 vader. Moeder is Lorena Ster van Hilbert 390. Van eigenaar Lotenburg en Boks uit 1. Oproep aan de deelnemers 14 tot 25. De hengstveulens voor baan 1 om zich gereed te houden. 14 tot en met 25 gereed houden in de vooropstelling. Oké, ik kom zo terug. Ja. De ringmeester is bij de hengstveulens al verder gegaan met de tweede rubriek. Tot en met nummer 25 gaat die. Dat is goed. Maar wellicht missen we er nog één uit de eerste rubriek. Ik zal daar even navraag naar doen. Dan komt daarvoor de laatste oproep. En anders gaat ze de strenge blik opzetten. En dan is het finito. We missen nog nummer 10 bij de hengstveulens van mevrouw de Groot
u ziet ze rondstappen, dames en heren. De groep van de eerste groep van de 3-jarigen. Allemaal goed beoordeeld. Rustig aangedaan, de tijd genomen. Ze lopen iets uit de tijd hier, maar goed, oké. Ik niet hoe die daarop let. Maar toch. Iets aanmanen tot een iets hoger tempo is misschien een goed idee. Spannend, dames en heren. Zo de eerste groep van de 3-jarigen. Hoe zal het eindresultaat uitpakken? Maar ja, u bent zelf ook kennis, u kijkt ook en u beoordeelt ook. Maar ja, er is maar één die erover gaat en dat is het jurykorps. Die bepalen wat de uitslag wordt. Als we dat allemaal zouden moeten doen, dan werd het toch iets ingewikkeld. Ja, en ze blijven rondstappen, dames en heren. Stap is een van de 3 onderdelen die we natuurlijk in de gangen belangrijk vinden. Een goede stap en waar hij aan moet voldoen. Ik zal geen les geven hier. Maar dat kunt u allemaal zien, voldoende uit de schouder. En van achteruit naar voren natuurlijk, dat is ook een belangrijk iets. In de draf hebben we ze ook allemaal gezien. Op eigen benen lopen is wat dat betreft ook heel erg belangrijk. Het zouden wat dat betreft net KWPN'ers kunnen zijn. Daar verschillen ze helemaal niks van als het om de bewegingen gaat. Soms hebben we nog wel dat idee dat dat zo is. Zes stuks hebben we er nog. We hadden er 7, nu zijn er nog 6 in de baan. Wellicht dat de jury ook nog even aan kan geven waarom de 7e er niet meer is straks. Dan hebben we daar ook alle informatie over. En u ziet, het is een hele serieuze zaak, het beoordelen van deze paarden. Er hangt ook veel van af natuurlijk. We hebben het altijd over volle papieren bij onze Friese paarden. Maar ja, eerste premiester of tweede premiester of ja, net geen ster. Dat zijn allemaal zaken die nu aan de orde zijn. En die dus straks door de jury verwoord worden. Hoe het met deze paarden af zal lopen. Maar goed. Net als ik zei, het is een zeer serieuze zaak. Mooie Friese paarden hebben we hier in Lunteren.
Dat kan ook bijna niet anders, maar het is ook zo. En we zullen zien en horen dadelijk of dat ook in de uitslag terug te vinden is. En ze blijven maar stappen, dames en heren. Ze blijven hun rondjes maar maken. Want de jury discussieert. En dat is belangrijk natuurlijk om tot een goed eindoordeel te komen. Bij deze 3-jarige merries. De toekomst, een deel van de toekomst van het Friese paardweer. Die worden weer ingezet in de fokkerij. Of misschien niet. Oké. Ja, ik sta hier net als u, dames en heren. En u denkt van, wat zal het worden? Ja. Goed. Sabine Zwaga die geeft uitleg over wat er met deze 6 paarden aan de hand is. En ik zei ook, er waren er 7 volgens mij eerst, of 8. Wil je ook even zeggen hoe het met die andere is afgelopen? Oké. Ja. Dat is heel gedoe, maar dat is voor de livestream. Ja. Dankjewel Jan. Goedemorgen allemaal. Welkom op de Fokdag van Midden-Nederland hier in Lunteren. In deze baan vandaag de 3-jarigen. Ik sta te keuren met collega's Wieneke Blom, Wil Thijssen en vanuit de koepelfokkerij Elle van Gastel. In deze rubriek hebben we 8 paarden gekeurd. De catalogusnummers 72 en 77 zijn opgenomen in het stamboek. En de paarden die u hier terug ziet in de baan zijn allemaal premiewaardig. We beginnen met de toelichting onderaan. Catalogus 70 mag even opstellen. Catalogus nummer 70 is een merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Een merrie met een royale schouderpartij, goede bovenlijn, voldoende hoogbenig. Kruis zou wat meer lengte mogen hebben en wat minder hellend mogen zijn. Beenwerk voldoende kwaliteit, voorbestand zou iets correcter mogen. In stap was er in eerste instantie veel spanning, dat zag je eigenlijk terug in de hele groep. Gelukkig zijn ze nu met het rondstappen beter gaan stappen. De spanning is een beetje afgevloeid. Deze merrie draaft met voldoende buiging in het spronggewricht, zou daarbij meer ruggebruik mogen laten zien. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Nee, dat doen ze van de fokvereniging. Is een rassige merrie met veel uitstraling. Merrie die iets hoogbeniger zou mogen zijn, iets gerekt is in het middenstuk. Wel een mooi lang kruis, hard beenwerk, royale hoeven. De merrie stapt met voldoende ruimte en tact. De voorbestand zou iets correcter mogen. In draf toont de merrie voldoende balans, kan schakelen. Mooi gebruik van het voorbeen. Achterbeen zou iets resoluter aan mogen treden. De merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. Dan gaan we verder met catalogus nummer 75. Merrie met een sierlijke belijning die iets meer jeugduitstraling zou mogen hebben. Merrie zou iets sterker in de bovenlijn mogen zijn. Het kruis heeft veel lengte, maar is erg hellend.
Beenwerk zou iets droger mogen zijn. De stap is goed met voldoende tact en goed door het lijf gestapt. In de draf toont de merrie veel ruimte en afdruk. Ook deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. Catalogus nummer 73 is een aansprekende langgelijnde merrie. Goede bovenlijn, evenredig gebouwd. Merrie met een lichte hoofd-halsverbinding. Merrie heeft voldoende kwaliteit beenwerk. De stap was in de individuele presentatie wat zoekende, maar gelukkig in de groep gaf ze zichzelf en stapte ze voldoende ruim en takmatig. In draf is het opvallend bij deze merrie dat ze mooi met het schoft omhoog draaft. Mooi gebruik van het voorbeen, opwaartse draf. Achterbeen zouden we een fractie sneller willen zien, maar hele veel positieve dingen in de draf. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een eerste premie. Vervolgens catalogus nummer 76. Een jeugdige, mooi gelijnde merrie, hoogbenig. Merrie die droog beenwerk heeft, royale hoeven, achterbeen fractie sabelbenig. De stap heeft voldoende tact en ruimte, zouden bij iets meer buiging in het spronggewricht mogen laten zien. Merrie kan in de draf goed schakelen, ook deze merrie ster met een eerste premie. En tot slot op kop geplaatst catalogus nummer 74. Een jeugdige merrie, veel rasuitstraling, hoogbenig. Dat gold eigenlijk voor deze hele groep, dat het mooi gelijnde paarden waren. Het kruis zouden we graag wat meer lengte inzien en wat minder hellend. Goede bovenlijn, de merrie beschikt over keihard beenwerk. De stap is takmatig, maar mag meer lengte in de passen tonen. In de draf vertrekt ze goed, toont veel souplesse, mooi gebruik van het voorbeen. Ook deze merrie opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een eerste premie. Gefeliciteerd. Results of this group. We judged 8 mares, 3-year-old volbook mares. Numbers 72 and 77 are accepted in the stud book. Number 70 is accepted with a third premium. Number 71 and 75 are accepted with a second premium and declared star. And the numbers 73, 76 and 74 are declared star with the first premium.
wat vergeten? Ja, ik ga niet vertrekken, maar nou heb ik dat plek zo. Nummer 85, niet aanwezig. Dan moeten we de ring sluiten. De jury is ook al bezig met naar de paarden te kijken. En dan moet je naar hem. En de eerste driejarige van de tweede groep staat opgesteld voor de jury. Jonne D. van Rijnwoude, geboren op 4 april van Marcus 491. Moeder is Tjitske van Rijnwoude, sterprestatie van Dries 421. Gevolgd door mevrouw D. van Vliet uit Arnhem en door mevrouw Suzanne Jansen Dalen uit Eefjorden. Ze zijn te blij mee met zo'n vrouw, hè? Ja, de Henny. Die wil niet in beeld. Ja. Hebben zij die mooie krullen van dezelfde vervlechten gedaan? Nee, dit is mijn eigen haar, maar dit zijn mijn extensions. Maar ik heb wel krullen van mezelf. Maar het is nu wel wat voller dan. Oh, zijn dat? De nummer 12 bij de Hexeus Sties Studiegrachten is van Mathies 504, geboren op 17 maart. Moeder is Laukje van der Bergen. Ster van Dries 421, fokkerijgenaar en H.A. Schothorst uit Soest. Maar ook wel leuk dat slachttrein. Ja. Is een beetje natuurlijker, vind ik. Ja, klopt. Ja, de eigen krullen zijn wel wat voller hoor. Oh, nou maar ja, dat valt heel goed. Nou, zijn eerste premie, Willem. Ja. Dat dacht ik, ja. En lag ons niet tweede. Zij eerste. En tank, ja. Kijk, veel mooier dat... Dat was ook goed. Ja, en we hebben nog één stoel. Daar zit, nee, denk ik. Nog één stoel. Ja, André de Jong. Ja. Die heeft een beetje. Hij is dan wel op een laag stoel gaan zitten hoor. Ja.
informatie is dat het laatste veulen uit deze rubriek 2C. Het is Tessa. Tessa is geboren op 13 april van alweer 469. Moeder is Ster van Tjalke 397. Volgens mij naar Rick Hofman uit Rijssen. Dat is veel beter. Maar goed. Nou zeg. Ze had hem zelf ook niet verwacht hoor. Nee, ze zegt joh, die blokking. Ze altijd al wel eens op. Ze zegt joh, ik had vertrouwen in je plan. En ze zei van haar ja, ze was helemaal trillen. Ik had al de hele nacht niet slapen. In de bodem. Had tweede verleden geweest. Ja, en nu staat ze in de tent. Ja. Oh ja, zo wordt ook nog. Ja. Die komt ook weer van vrolijk op weer. Ja. Weet je nou, dat ik ja 6 ben. Ja, ja. Kijk, dan hebben we er niet verwacht. Maar dan hebben we hij hebben ze alle paarden waar ze het ons zo mooi. Dat is echt op. Het is alleen maar ja, dus je kijkt oh ja, dat is wel mooi. Die van Lokkie zit. Die van Lokkie, die net kampioen was daar. Ja. Maar dat lijkt wel niet heel veel. Nee, die zijn dus ook. Maar ook bij Monique. Ja, hierachter onder de verwarring. Ja, niet meer terug. Bij de Heekseurenstie nummer 126. Nou, ja, ik weet het. Nou ben je er wel, hè? Ja. Dat je Fries hebt, hè? Nou wil ik wel. Ja, nou wil je wel, hè? Vader van het veulen is Fouke. Doen we dat wel. En Kan nog wel, hè? moeder is van Nane. Hallo. Stermerrie van Nane. Oh, hij doet je best. En die is rijden en wordt door Willem Landbouwster Ederveen. Fouke aan Nane. Nee, joh, 126. ik heb er Oh, ben je nou? Oh, wat leuk. Nou, ga je vanaf. Hi, ik ben Heidi. Ik heb de zus hier van nee, dat is niks. Dat is gewoon paarden. Dat is gewoon paarden. Ik dacht heb ook paarden, hè? Toppetje die mijn kus heeft gegeven. Geen meer wassen. Ja, toch. Ja. Het is gewoon tweede. Ja. Wel tweede. Eerste? Nee, tweede maar. Nee, mijn tweede premie heeft. Oh, tweede premie. Oh ja. Ja. Ja, maar mooi. Mooi, hè? Heel mooi. Dat was mogelijk. Ja. Juist. Zag je het? Zag je het? Ja. Daarom ben ik er verliefd op. Ja. Nou, hij loopt niet op. Waarom moet er nog geen bij? Nee, Oh, nee, dat is het. oh nee. Maar ik vind het leuk mee. Ja, dat was het ook. Ja, hè? Ga je dansen lekker, hè? Kut, ik ben net niet. Wist ik niet dat dat zo was? Ja, wel. Nou, zou ik je vertellen. Ik ging het uitdraaien. Toen zag hij het ook pas. En toen zei ik, oh goed, die van mij die nog goed. Die van Heidi. Ja, dus toen mochten we volgaan. Ja. gedaan. En ja, ik ben onnozel. Ik heb het eerst komen de veulens, maar als we hier gingen. Weet je wel, ik denk eerst komen de veulens, al de tijd. Onnozel. Ah, die wat ben je aan het doen? Deze avond. Wat ben je aan het doen? In totaal met vorig jaar een baantje. Ik weet het. 22. Nou zeg, goed uit zeg. Top. Ja, nou ja, dat mocht nog wat. We hebben nog wat te doen dit jaar. Je bent nog aan het spotten misschien Ja, of zo. ja. En wat doe je? Minder eten. Alleen. Minder eten. Ja, minder eten. In etappes, etappen. Minder, maar Ja. wel gewoon jus en vlees. Ik eet de hele rambam. Ik mag gewoon minder eten. Minder. Ja, ja, minder eten. Gewoon halveren, hè. Oh,
suiker net aan, hoge bloeddruk net aan. Fokker, En weet je En wel. dat doe je nog in de bospot. Michel Jansen uit Kerkenbrand. Nee, nee, nee. Oh, doe je We zijn begonnen met de eenjarige in baan 2. Oké. Daar zie ik nummer 59. Daar kan je spieren een beetje los van. En 59 is Siske. Die heb ik ook al. Siske is 18 maart geworden van Johannes, 484. Ja, maar dat was zien, Toen is die van het Maar zo Binnenveld, ga je dan. Ster van Deutschen, 420. Je valt de bal. Als ik, hey, Maar wacht, zo wacht, ga je wacht, dat wacht. niet doen. Hey, hè? als ik roei, kijk, komt hij voorbij. Kijk, Geert, als ik roei, komt hij voorbij. Heb jij nog? Ah ja, maar je wordt ook ouder, hè? Dat is ook, hè? Ik vind het er heel goed uitzien. We zijn bezig met de eenjarige ook. Komt u als u die hebt. En de 3 in het programma. Dus op je de eigen meeste houtje. stoel uit de voorhoofd stellen. Ja. Ja, maar ja, dat volhouden, daar is het moeilijkste. Dat is het moeilijkste. We zijn al een heel leven in yo-yo, hè? Ja, ja. Ja. Is ook een alweer. Ja, is ook. Loopt lekker, hoor. Hè? Loopt lekker door de baan, hoor. Nou, ja. Ja, nou, zeker. 3 eerste premie zit er geloof ik. Hoppakee. Toch, hè? Zeg ik het goed, ja. Zit te kijken welke ik gestoken aan, Maria? Oh, we hebben veldperskind. Wat heb je gekocht? Ze had alles bij ons gekocht. Ja. Als hij joh, als de bouw kan dat doen. We hebben wel echt goed over nagedacht. Het is inderdaad echt ja, dit heeft ons zo aangelopen dat ik dat wel wou. Ja, ja, ja. Oké. Heel veel geld gegeven, dus jij besloot. Nou, voor mij mag je hij zegt wel, Van mijn doren. 5 trouwens. Van mijn doren, hè. Ja, dat is goed. Dat is dan. Dus alle vierkante huisjes. Ja, maar die koetsen, dan ga je nog alles Kan je gewoon. dan? Nou, nee. Ja. Juist. Volgend jaar dan moeten we theater gaan op. Lekker doen. Ja, ja, ja. Ja, wat denk je nou weer? Nee, daar zijn de entjes nu. Ik loop daar heen. Dat was een Twente. Dat is daar. Nummer 80 bij de 3-jarige is Loes van Olle Landschap. Op 7 april geboren, vader is Jouwe 485, moeder is Recht LW Ster dubbel A van Rindert 406 van de eigenaar de heer A.E. Aarnink uit Kring van Dort. Nee, maar snap je, ik vind het wel belangrijk. Ja. Nee. Ja, maar het is wel belangrijk, toch? Ja, vind ik wel. Als je dan denkt van, dan ik met dan moet ik kijken, maar ik vind het ook wel belangrijk dat je kan zien, laag landschap ziet er ook knap uit. Weet je, dat zijn mijn dingen, hè? Dan ga ik verder peutelen, ik ben al 3 jaar peutelen, maar zo. Nou, dan van Amela en ik echt op het scherm. Ja, dat is Nou, dan ga ik even bij jou stoel zitten. Maar jij komt ook goed. Ga je op jouw stoel? Ik ben weer niet mee te nemen op stoel. Slim weer, hè? Hou je uit zitvlak. Ja, nou, dat is wel wat ik denk. Ja, 126, het vierde eerste premieveulen. Hier in de ring van de Hengstveulens.
we hebben toch ook, voordat je deze uit het buitenland aanschafte, eentje aanschafte toch bij je, die een rot karakter had. Ja, dat was ik heb nou natuurlijk ook een, hoe heet die nou? Die laat wat omen. Ja, Die ja, haalt ja. ook een omen. Oh ja, ja. En die kreeg die man niet getraind. En die is, Ja, ja, ja. maar ik kwam bij die eigenaar van Weekhuis terecht, die omen heeft staan. Jongensgast, hele leuke gozer. Pittig, nee. Nee, maar maakt niet uit. Ik kwam bij hem, ik zei, je hebt omen staan. Ja, ik heb er een merrie van. Ja. Nou, zo en zo. Ik heb zelfs getest. Hij zegt, dat is slechts gedaan. Oh, kijk, Hij kijk. zegt, naar hem gaat het zo. Oh, ja, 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 dat ja, zei ja. hij. Ik vond het wel wel wat ja, hoor. ja, Ik ben ja. een beetje met je vrienden. Oh, als je het werkt. Oké. Ja, ik heb het blijkbaar niet gedaan. Ik heb het Ja, wel gemerkt. nou zeg dat. Ja. En weet je of die nog oh ja. Hallo. Zit al aan de 6 jaar. Hè? Ja. Daar ben je ook bij, hè? Ja? Ja. Komen jullie net? Oh, wij zijn Hè? 10 minuten hier, hè? Als je zo graag geluid wil horen, moet je Waar staat hij nou? Als je zo Ja, graag... geluid wil maken zoiets. Mooie halfval hoor. Ja, half. Mooi mensen. Ga nu eens. Het is niet zo druk. Anders had ik koop, maar ik ben hele bom momenteel. De laatste keer dat ik hier ben geweest met die engstskeuring. Oh ja. Was niet zo lang, het was zo rustig. Ja, Ja, dat is niks. ja, oh ja, ja. Maar geen drank krijgen. Nee, dat Als klopt. het druk was. Ja. Dat was goed geweest. Nee, want had ik nog geen bar zo open hoor. Dus De nummer 81 nu voor de jury, nummer 81. Hier nog. Dat is Lopke van Dijkstra Staten van 13 april, is van Tiede 501. Moeder is Wemke van Wiesenhof, Alkmaar. Ster van Pier, 448, Fokker, D.A. en M. Dijkstra uit Berlington. En eigendom van Joep van Wessel, Zwartebroek. Hij kost 400, dus als je die dekken wil of je zit te twijfelen, kan je het altijd doen als plaats. Voor een stapel merrie of wat zo. Dat, ja, Dat is over meerdere, dat moet je willen. ja. Oh nee, hier is wat. Wat wil je? Nou, even eentje kijken. Ook nummer ervan. Nou, ik had het papier alweer weggenomen. Hè? Daar zijn nog koekjes aan, Marie. Zijn we toch? Ja, Nou, volgens mij wel. Een stapel. Even kijken, ja. Een beetje dat we lekker staat of zo. Oh, ja. wacht, gaat u eens Ja. zitten? Ja, dat is toch Ja. makkelijk Zat, eigenlijk. ja. eigenlijk genoeg, want ik wil zo een boekje gehaald net. Er lagen een heel stapel. Ja, ja. Hoef ik die niet te betalen? Goed. En het loopt lekker met mij. Nou, rustig aan, hè. Gewoon, we maken gewoon één keer per week, 2 keer per elkaar zien en dan te snel gewoon rustig aan. Leuk, ja. Dat is gewoon leuk. Oh, ik weet dat het weer weet je nog. Een paar bedientjes. Ja, Oh, leuk. Oh,
ik heb vanmiddag gewoon gewoond, 82, dus ik heb 79 gewoond. Dus. Ja, wat ziet er? 69 gewoond, ja. Dit is goed voor je. Ja. Papa, dit is hartstikke wel. Toen ben ik in het ziekenhuis geweest, dus Dus het nog heel goed. oh joh. Voor een week of 3 ben je nog een keer een darminfectie gehad. Oh. Ja, dat blijft er toch een beetje mee. Ja, ook, en er was gewoon een infectie, je hebt ook geloofd of iets, een keer te eten of iets. Maar je net niet goed. 61 nu, Samantha Sandra K. bij de Enterwijs. Bij mijn oren van oude 514. Moeder is Sandra Maretske K. Sterdubbel A van Hensel 462. Gevoed door 4J aan het Kruis den Heeg. En hij wil van JJA Vrolijk uit Ommeren. Ik zal mijn naam erop zetten, want dit gebeurt vaker. Maas loopt los. Zeg je? Maas loopt los. Maas loopt los. Hier. Meer dan Hey, afval, hè. grote vriend. Ja. Dan krijg je Kan het nog in aan de zoenen, hand Maas? geven. Even lekker zoenen, jongen. Ja, je kan hem wel even goed knuffelen, hè. Knuffelen. Lekker, hè, jongen. Kom, knuffelen. Even lekker zo, jongen. Even goed knuffelen, hè. Alles goed? Kun je dat gelijk weer met de tong doen, dat snap ik niet. Nee, nou ja, ik dacht dat jij dat lekker vond. Lekker met corona, toch? Ja, ik doe niet moeilijk. Nee, we kennen elkaar. Ik weet wat je lekker vinden. Ja, ik weet wel zeker weten. Maar daar staat nog een stoel voor ons als je die zo wil pakken. Roel, wat denk je? De halve, dat past wel, hè? Dat zou ik aan Heidi moeten vragen. Wat is dat voor wie? Het veulentje past het veulenhalsen niet meer. Nee, maar kijk er 2 van, hè? Hè? Deze dan iets geholpen. Nee, maar die past het veulenhalsen al niet meer. Maar deze is denk ik groot. Ja, of wat niet? is het? Zo'n uitland. Is er hier nog één maat eronder? Ja, maat. Hé? Dan moet je even... Ja, maar... Het is wel een fijn halster, hè? Ja, Een mooi halster. Maar wat vervolgt er dan Hoeveel nog? zijn Het er? is voor een pony. Ja. Is voor een pony. Ja, Wat moet je dan tuurlijk. hebben? Ja. Nummer 16 bij de Hengsens Steven, geboren op 6 april van Marcus 491. Ja, dat heb ik net gedaan. Er is Hidda van Weert 411 van een Ja, eigenaar. nee, maar die kan je niet verder uit Ah, stellen. jawel, ik kan hier Renteswijk een Midden. praatje bij maken. En hij staat niet meer bij. Ja, daar gaat het niet om, maar het moet wel even goed zijn. Nee, gaat het gewoon niet weg? Van Amerika, We hè? gaan de 1 september naar de keuring. Ik heb er eens gehad, hè? Van Istanbul. Hij kan die test gaan lopen. Alleen niet onder het zadel, maar de rest. September. September, ja. De eerste lichting. Dan ben je 3 weken, ben je 3 maanden kwijt, hè? Jammer. Nou, Oh, ik zeg ook niet tegen jou, hè? dat maakt wel. Hij hem? Oud klopt wel, maar joh, auw! Maar zijn die bij Het is vroeg? wel overbeen geworden, hè? Er zit geen plek meer, man. Heb je deze bij vroeg opgekocht? Ja. Bij je... Ja, dat moet je even met z'n. Dat kan even niet bij je doen. Oh, jezus. Er zit zo'n vies voor je, dat is bijna spek erop. Ik zou het zo met zo pakken. Ik heb spul, jongen. Ja, maar dat gaan we niet hier doen, hè? Spul. Ah ja. Ik kan liever nog eentje kleiner, als ze die hebben. Hij is toch wel voor een soort Jetlander, of niet? Wat deze week ook hebben. 82 is Janne van het Statenland. Ja, altijd een band. 18 april geboren van Ulbrand. 502 moeder is uniek van de Anne Ritskehoeve. Kroon triple A van Lonke 371. Fonderella Wiersma uit Miekaat en Ronald Soeterwijk. Alpen uit Berkel en Rodenreis. Even bekijken met hem. Ja, maar deze niet inhouden, hoor. Nee, dat
is wel leuk. Ja, ja. Koper, Wat zou ik voor je kopen? Nou, liefste wel. ik wil eigenlijk gewoon geld voor je. Als dat goedkoop is, dan hoeft het niet duur te zijn. Oude inruilen. Ja. Nou, misschien ja, maar nou voor de gezelligheid. Ja. Ik had hier eigenlijk op willen, had ik hem opgegeven, maar dan is het wel opgegeven. Hè? Ik had hier op had ik hem opgegeven. Maar ze hadden geen stallen, dus ik ga hier op net. Ik wil hier de hele dag zijn, ik ga niet met dat beest wat hier. Dus ik heb hem afgezegd, dan ga ik 1 september naar Manen. En dan Gelijk is zet het straks net op in, hè? 5 maanden. Want dat is 1 september en de 4e was 5 maanden. Als ze gelijk van de moeder afgesluit. Nummer 59. Waar is nummer 59 van de enters? Nummer 59, hebben we die al? Van welk een? 59, waar bent u? Piet? Ik kijk bij je niet zo. Boeken. Hoeken? Kijk. Ja, ik ga niet denken dit jaar. Nee. Ja. Die we ook niet dragen. Nee? Ja, iets sowieso niet, hè? Dus ik ben blij dat ze nog is. Ja. Ja, top. Top. Maar heb je... Sport. Hè? Top, we moesten kopen. Ja. Sport. Dus is klaar. Oh ja. Oh. Dus, 61. Tas van Dat is wel klacht dan. En Elisabeth, ja, die is natuurlijk verder klaar. Dus, Die heb ik in echt gekocht. ja, Ja. ja. Gaan we eerst uitbrengen. Oh ja. En heb je nou van jouw Mary eitjes of Nee, is niet goed. Oh, is niet goed. Ja. Nou, en daar ga je niet meer mee op de Nee, vaart. want ik ben bezig geweest om deze project te vragen. Ja, nou, wat weet je doen en wat doen. Ja. Dat heb ik 1 keer gedaan, maar Ja. Nee, ik weet het allemaal niet. Hè. Zo, entersgroep compleet. En de jury gaat beoordelen. Ik nou een vlolletje bij het. Die is Ja, buiten. ja, een vlolletje bij. Oké. Ja. Fijn bier. Ja. Nee, ik moet wennen. Heel anders. Ja, dat vertelde je toen al. Heel anders. Maar ze is, ja, weet je, ik neem een beetje gesprek gemaakt van me. Oh. Een restaurantje gehad. Ja, En dan gewoon een heel opzicht staan. je bedoelt daar of op de weg? Ja, kan ook onderweg geweest zijn. Ja, ja. Dus, maar, En bedoel je Rilleren of wat? ja, mijn paarden zijn goed ervan. Dat doe ik. Ja, Weet je. ja. En zo zie ik van dit nou. Afstandelijk. Oh, ja. Goeie zit je dus. En wordt het al beter of niet? Nog wel Oh, beter. ja. Ja, ze hebben al zoiets van, oh, wat Oh, dat is wel fijn. ja. Dus het is eigenlijk een soort van doen we boven. Weet je. Ja. Dus ik zie het wel. Zul je Dat het ik, en ik vind het ook En eigenlijk, wordt er al op gereden? ja, ik vind het eigenlijk ook wel lekker dat ze onder mijn huis gaan zitten. Ja. Ze weer even in de rouwen. En dan wil je ze rijden en dan ook weer... Weet ik nog niet. Oh. Weet ik nog niet. Hey, alles wordt gekocht in de stoppen te werken. En er willen wat mee gaan reizen. Dus ik weet nog niet of ik ga stoppen hoor. Oh, zo, ja. Weet je of je weet van Ja. En dan over 3 jaar is jouw Mary alweer oud dan? Oh, ja. Oh, ja. Het is heel erg. Het is heel goed. Dus als ze zo doorgaat en zo 30 vind ik ook prima. Ja. Weet je, dus En waar heeft ze last van deze pijnstelling? voor mij is 2 jaar geleden een misging. Ja. En toen moest ze natuurlijk, dat was leren, toen moest ze natuurlijk op een huis. Ja. Alles dragen Ja, dan. dus nou was het een recht ook zo. Ja joh, dus heel actief op dat Oh jee, ja. Ja. Maar ja, goed, er wordt niks meer mee gedaan, Nee, denk maar ik. ja, het is wel... Ja. Nu zijn we bezig met de enters. Ik wil eerst mijn juryleden even voorstellen. Dat is Popke van der Molen, Ja. Anouk Halma, Leiden, maar het is heel heftig. Ja. E van Elten, die stage loopt voor de koepelvangerij.
hoogbeniger mogen zijn. Het zit ons een beetje, de hoeven zijn erg smal. Het zou iets meer ontwikkeld kunnen zijn in de hoeven. De stap was ruim en voldoende krachtig. In draf zou ik graag, had ik een heel goed voorbeen gebruikt. En achterbeen zou ik iets meer op de massa mogen. Maar al met al geven we dit voor een enter een tweede premie. Dan krijgen we nummer 60, een modern langgelijnd jaarling. Veel halslengte, een edelhoofd. Zou kruislijnen aansluiting misschien iets sterker mogen zijn. Heeft goede benen, harde benen. De stap is hier ruim en ook voldoende krachtig. Een voorbeeldje zou in de draf iets meer mogen uitpakken geweest. Het achterbeen komt voldoende onder de massa. Vanwege zijn moderne gelijndheid en hoogbenigheid en goede bouw krijgt de eerste premie. Nummer 59, dat is ook die prijs natuurlijk. Dat is ook een modern gelijnd enter met een zou iets eerder in zijn hoofd zou kunnen zijn. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. De nek zou iets meer lengte willen hebben. Heeft een sterke bovenlijn. Heeft een goede hoek in het achterbeen. Een enter wat goed stapt en ook een draf goed in het achterbeen en het lichaam plaatst. En het veldsweefmoment komt dan voor de eerste premie. Oh ja, ja. Zo, dus 2 eerste premies en een tweede premie bij de Inter. 59 en 60 een eerste premie en 61 een tweede premie. Oh ja, ja. Oké, ja, ja. Want nou heb je er nog 3. Die? Oh, ja. Oh, die opvang bij mij in Pita. Oh ja. Oh, die krijg je met 2 namen. Oh ja. Nee, oh ja. Een hele viertal. Oh ja. En een maatje van jou heb ik geen pony meer. Nee, nee. We willen graag in baan 2 nu rubriek 4 de Twente Rallies 62, 63 en 64. Twente Rallies 62, 63 en 64. Het spoed naar de vooropstelling van baan 2. Bij Arnold, zo, en die bakkerij. Ja, oké. En vinden ze leuk? Ja. Oh, leuk. Ja.
ook een beetje klikken. Ja, Hè? ja, ja. Ja, kijk, hij is al 8, Ja. dus het is een beetje laat. Want dan minimaal een jaar eerder geweest, hè? En met de corona zo bedoel je. Met de corona en niet door kunnen werken. Juist, juist. Ja. Oh ja, 1,76 is het. Ja, wel fijn om te rijden. Er staan wel wat. Ja, dat wel. Maar nee. En is het een klein meisje die erop kan? Ja. Stap ze op of kan met z'n toe? Zo. Oh ja. Ja, 25 jaar of 27 is ze. Oh ja. Zet het hier maar zo tegenaan. 84 Jante van Heiken, geboren op 20 april van Tiede 501, moeder is Lois van de Takkomst. Ster van Hildrik 457, gefokt door M. Lemmen uit Echel en eigendom van J.J.A. Vrolijk uit Ommeren. Niet mee. En de hals niet mooi. Ik heb de andere kant. Nou, stuk. Ik heb Raams Boppen voor. Deze hals. Nummer 15 bij de heetsleutelvierde baan, Ties van Staldenbroeke op 4 april. Vader is Beert 411, moeder Wietske van Staldenbroeke, Ster van Hessel 84, koprijder naar moeder G.H. en W. van den Broek uit het Gelderse Midden. Ja, ik vind niks waar aan. Oude die wel wat hebben. Jawel, dat is wel. Zelfs een keer zijn vreemd meer dat ga je niet zo dan. Ja, de mensen weten dat het niet is. Als je ziet. Ze weten het zo. En in baan 2 zien we Twente nummer 62, Mopje van Over den Graaf. Geboren op 1 maart. Vader is Tiede 501, moeder Klopje, Ster van Adel 357. Fokker Haan uit Beest en eigendom van professor meester E.A.B. van Roepnooi van Nieuwhaal uit Asselt. Mijn tijger. Paasgerecht. Piet Moeman. Die heb ik ook nog niet gezien, hoor, Piet. Helemaal nog niet. Jawel, op afstand, maar niet gesproken. Waar een tijger?
eigenlijk voor ons genoeg. En als het dan bedragen is, dan gaan we wel wat pakken. Ja, ja, ja. En dan zeg ik, als we volgend jaar misschien weer die keulen krijgen voor voeten, wil ik die afhouden. En dan hebben we dan een verjaring volgend jaar en die weer verkopen. Zo wou ik het En bij de eigenlijk. driejarige zien we dat
Ja, beste mensen, de uitslag van de tweede groep 3-jarigen. In deze groep 7 paarden gekeurd, afwezig was nummer 85. Opgenomen in het stamboek zijn de catalogusnummers 78, 81 en 83. En er zijn 4 merries teruggekomen voor primering. We beginnen bij catalogus nummer 80. Een royaal ontwikkelde merrie, aansprekend, goede bovenlijn, mooie belijning. Merrie die iets droger in het beenwerk zou mogen zijn. De stap is ruim en takmatig en goed door het lichaam gestapt. In de draf zou de merrie een sterker achterbeengebruik mogen laten zien. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hogere waardering zouden beenwerk en draf hoger moeten scoren. Catalogus nummer 82 is een merrie met voldoende rasuitstraling, zou iets meer expressie in het hoofd mogen hebben. Is voldoende sterk gebouwd, voldoende bovenlijn, zou iets opwaartser gebouwd mogen zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit en de stap is ruim en takmatig. In draf mooi gebruik van het voorbeen, achterbeen zou iets resoluter mogen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. Catalogus nummer 84 is een behendige merrie, veel behang. Merrie die wel wat meer bespiering zou mogen hebben. Merrie beschikt over keihard beenwerk en royale hoeven. De hoeven zouden wel wat meer gelijk mogen zijn. In de stap is ze eerst wat zoekende, maar wel actief. De draf heeft voldoende souplesse en balans. Zou het voorbeen iets verder weg mogen zetten, achterbeen zou iets meer mogen doortreden. Overal ook een stermerrie met een 2e premie. En tot slot catalogus nummer 79. Een evenredig gebouwde merrie met een goede bovenlijn. Die iets hoogbeniger zou mogen zijn. Beenwerk is voldoende droog. De stap is ruim met een goed lichaamsgebruik. In draf ook voldoende buiging in het achterbeen. Ook deze merrie een kopplaats en ster met een 2e premie. Gefeliciteerd. Result of of the second group of 3-year-old volbook mares. We had 7 mares to judge. Absent was number 85. Accepted in the stud book 78, 81, 83. Declared star with the second premium 79, 84, 82. And accepted in the stud book with the third premium number 80. En in baan 3 zijn we in afwachting van de 3e groep, rubriek 6C. Het zijn nummers 86 tot en met 92. 86 tot en met 92. Ja, hebben ze niet iets met... Ja, met een visdrop of zo, of iets, zo bedoel ik. Hier, maar dan kan je aan je onderbeurt. En ook de 2 jaar gepresenteerd zich aan de jury Ineke Vrieswijk. Horen wel van Krul van Tiele 501. Er is Piemerke Ster van Gerber 479. Ook elkaar EP van Wijk uit Apeldoorn. En hij komt mevrouw Eva As Vlaanderen uit IJsselbuur. Moet je hem dan niet specificeren, hè, wat hij nou heet is? Oké. Oh, nou. Ja. En dat halen ze volgens mij de 20e drietal. En we krijgen dus alle 3 ook weer terug
de tweejarigen hebben hun beoordeling gekregen, blijkt uit de activiteiten van enkele mensen. Dus we gaan even van Piet Bergsma horen wat ze ervan vinden. Daar hebben we wel even de tijd voor, Piet. Ja. Ja, zeker. Twee grootramige treinters terug. Luxe die begint met nummer 64. Vermoede even in zijn hoofd. Een lange hals, iets onderhals. Goede schouderligging. Bovenlijn is sterk. Ietsje gedreven op zijn lendenpartij. Is een langkruis. Paard zou iets correcter in zijn achterbenen mogen zijn. Vandaar dat hij op de derde plek staat. Paard wat voldoende ruim staat, tot goed staat. Draf zou graag iets meer opplaatsen kunnen houden. Ook iets meer zweefmoment willen zitten. En dan hebben we nummer 62, ook een punter met veel ras. Zou iets meer nek kunnen hebben. Heeft een hals die voldoende verticaal is, ook een sterke bovenlijn, goed aangesloten. Paard dat ook hard en droog in de been is. Alleen paard zou ruimelijk moeten staan. Staat in draf is hij voldoende op basis, zou het achterbeen iets meer lichaam kunnen plaatsen. Deze twee krijgen alle twee een tweede premie. Dan kom ik bij nummer 63. Een tweejarige die iets meer jeugduitstraling mag hebben. Voldoende edel in zijn hoofd is. Voldoende lengte in zijn hals, ook een sterke bovenlijn. Kruis zou misschien iets meer lengte mogen hebben. Een paard wat voldoende kwaliteit in zijn benen heeft. De stap is ruim en krachtig, goed door het lichaam gestapt, zo een paard graag zou stappen. In draf zou je iets opplaatsen willen en het achterbeen misschien iets meer onder het lichaam plaatsen. Maar vanwege een hele goede stap krijgt het paard vandaag een eerste premie. Twente. Met de behouden dingetje aan. Stap niet lekker hoor. Hè? Stap niet lekker. Graag dus aan. Deze zijn van Hansie 3 en Wie is hem? wij. Oh, oké. Dat blijft. Hè? Nou, maar ze het hoeft niet, ze hebben gezegd, ja, maar ik vind het lekker zitten. Ik weet niet. Nee, ik heb het gestuurd. Ik heb ze altijd bij. Ik zeg net, ze is lopen. Ik heb echt van mijn man gehad. Veulenhalsje. En u ziet, rond dragen we 3-jarige Liefje van Dijkstra staat voor nog 21 april van Jouwen 485. Dus Liefje van Dijkstra staat van Lonely 431. Volgende A Dijkstra en F Dijkstra en Klemmikum. En even op van weer en Kaagvotter en Stiel. En nou heeft hij die gekocht. Dat is hij koud. Dan moet ik er zo eentje van halen zo meteen. Zo, heb je toch? Ja, maar deze past nu niet meer. Snap je wat ik bedoel? Nu. Ja, maar dan moet je niet zo gaan. Ik heb het toch niet. Pak voor de volgende. Nee. Nee, voor deze. Maar je hoeft niet te kopen. Ja, nou ja, deze moet eraf nu. Dus ik zei tegen Maris, met de keuring moeten we aan de Hassing kopen. Nummer 23, Ties van Koelenhof. Die wisten we nog in de tweede groep van de Hexveulenstuurbaan. Titel van de Dan Veluwe. vind jij het Voor op 19,5.
Arend 515. Moeder is Francis van Wiesdom Alkmaar. Oh ja, ja. Ster van Alwin. Even kijken. Op weg naar MK Fortuin. Willen jullie wat eten? Nee. Ja, iemand is voor mij gaan halen net. Maar ze komt eraan. Nee, een grote frikandel kreeg. Oh, dan gaan wij zelf even halen. Ja. En als we de heenspelers gehad hebben, gaan we over naar de Merrybirds. Catalogus nummer 26 tot 36. 26 tot 36 in baan 1 alsjeblieft. Hallo. Marius, Marius, kijk nou eens bij mij heb gekocht. Dat is het goede maat, Marius. Dit is hem. 26 tot 36 in de voorstelling van baan 1. We zijn al iets achter op het tijdschema, dus komt u met uw beurts met de meeste spoed naar de voorstelling. Ik had broodje frikandel. In baan 2 in minuut 5 opname 4 plus 65 tot en met 69 alsjeblieft. Eerst even lekker. Oh ja, eten is. Oh ja. Ja, ik zie het aan jou. Oh man, trek hem maar wit weg. Ja. Ja, mooi. Jezus, steek niet op man. En jij? Wat water, dank je. Hallo. Hallo, hoe denk je dat ik eens zo slank word? Niet dat dat allemaal te doen, hè? Niet hallo. Neem straks een patatje. En hoe dat gaat worden met 87 die nu voor de jury staat met de 3-jarige, dat weten we nog niet. Maar het is in ieder geval Jill Y. Geboren op 15 april van Tiede 501. Moeder is Wendy Y. Ster van Tjalla 454. Fokker AH Idema uit Wikaat. En Rijndon van JJ aan Vrolijk uit Ommeren. En de jury in baan 2 die staat werkloos toe te kijken. Dat mag natuurlijk niet. Nummer 65 tot en met 69, opname 4 plus, met de meeste spoed naar de voorstelling. 65 tot 69, opname 4 plus. Mijn dochter, Nicolien. Nicolien, maar die heb ik voor de slaper. Wanneer? En hoe is het gegaan? Hoeveel? En de baan van de Hengstleus is wellicht klaar. En dan gaan we over naar de Merrybirdslaan, de derde rubriek. 26 tot 36. Dat zijn de eerste Merrybirds die onderdeel worden in de baan, maar we zijn begonnen met de Hengstleus. Ja, nee, stom hè? Ja, nee, sorry. Zet ik daar zo. Kijk, waar staan ze dan? nog in de rij. Nou, dat is wel echt wel. Oh, ze staan in de rijmoeder. Ja. Oh, dit is ook een rijmoeder? Ja, ik snap niet wat het dat die hier rustig op is. Nee, ik vind het niet belangrijk. Zal ik het even zeggen tegen je dan? Van wie? Is je echt van onderweg? Daarom zeg ik hou van onderweg. Was het er wel in de rij? Maar ik heb het een niet beetje. doen, een maand eerder. En toen gingen we uit eten. Dat was ook steeds denk ik. En Kon je gelijk naar huis? De eerste Merrybird, nummer 31, is Tosca. Geboren op 1 maart, is van RK 474, moeder is HDWF. De halte was weer niet goed. Ster van Simke 450, fokkerijgenaar Rick Hofman uit Rijssen. Vallen mee. we dachten dat ik een oude jaren bespaard van kleding. Ja. Waar is dit mag niet? Het is een verrassing of niet? Zijn wij Er gebeurt nog steeds niks in baan 2. Zijn wij Opname 4 plus, 65 tot en met 69 uit mijn hoofd. Nou, nog kijken. En ik heb hier even hem erbij op de grond. Ja. Ik zit hier een korte van 5 halen. Verschillende maten op de grond. Alle paarden staan in het programma moeten om 10:10 klaarstaan voor de vooropstelling. 10:10. Dan kijk maar eens op je horloge. Dat is al een poosje geleden. Ja, vrienden
fijn ook wel. Jammer van de kleur, hè? Nee, een grote zwarte pas, heel goed. Hartstikke mooi. Nee, ook super leuk. Trouwens, Oh nee. Kan ook heel geel zijn. heel niet. Hij veel niet. Ik hou niet Geel. van Nou, ik hou van geel. die merken. Ah, ja. Hoor het al. Bedankt voor je... Wie is dat? Ik denk het naar jou op zich. Ja, ik heb het ook. Ik heb het terug. Ik heb een broodje kroket en koffie bij me. 421. Hè? 2 weken met Klaas en nog meer. Dat is geen kandel. Jawel, dat kan allemaal. Weer rijden. Dan ben je bij Zeg je? allemaal 421 maart. Maar je wilde er geen. Oh, je wilde er. Oh, zei die. Oh ja, ja, ja. Ik hou wel van Nee, roeien. dat is waar. Ja. Dat is Eddie. Jouw boter komt eraan, die brengt Annemarie weer. Ik ben eerst naar de wc, maar dan moet ik allemaal gaan. Dus je weet niet waar jij gezien hebt. Waar was Dat is dat? mooi. Oh. En wat voor paarden heeft hij dan? Sliedrecht. Bij Pannenkoek. Ja, Pannenkoek. Ja, wel wel. Niet waar. Kijk daar, bij vroeger. Nee, maar niet allemaal van Ja, hallo. Maar 88 voor de driejarige Lily van der Vaart. Van 23 april is van gemeente 94. Moeder is Mensia P. Model triple A van Volkers 353. Gevolgd door mevrouw L.E.J. van der Rooyen. Hè? Nee, nee, nee. Hoe zit het met de 65 tot en met Ik zei, hè? Hij baan 2? Daar wordt u is verwacht. die afgevallen? Ze zegt niks. nee, maar ik heb ook een vraag. Oh. Weet je, want daarom zeg ik al, nou, blijf gewoon. Ik weet niet, ik ook niet mee te komen. Ja, ja. Niet dat ik me voor ze gaan, maar gewoon de Nee, vragen. Pijn. allemaal. Heb Ze hebben allemaal een je mening. Mirjam gezien? Die hebben het ook en die is heel veel afgevallen. Maar ze zal zo wel komen. Ik heb Monique wel gesproken. Oh ja. Oh, dat zie je ken dan nog. Ja. Korte tijd. Oh ja. Oh ja, tuurlijk. Goedemorgen. Hallo Arie. Hoe is het met jullie? Heel goed. Kapper geweest. Alles afgeknipt. Gebord en best. Ja. Ja, dat eet ook gewoon hoor. Ik ga vanaf. Ja joh, ik heb het allemaal. Gisteren ook zijn we naar het casino geweest, namelijk een satéetje. Ik toch? Ik heb 2 sokjes saté, ja, 1 eentje erop. Ik heb zo'n bal friet. Nou, Ja, een mededeling van de organisatie van Fotografie Nederland. Als u nog geen programma boekt, Maar kunt u ja, nog halen over de overkapping, die prachtige overkapping die net gebouwd is. Hier, het is gewoon grappig. daar kunt u dus een programmaboekje afhalen en nou even iets voor Nederlanders. Daar kunt u gratis zit afhalen. in je kop Dus na eten. er zijn nog wel 100 beschikbaar, heb ik begrepen. Dus maakt u daar gebruik van. Dus ik zeg, nou, dat was in een broodje roze. Ja, ze komt een beetje lekker vanavond stoppen ze aan, doen we alles voor broodje. Oh, ja, ja. En ze komen met zo'n ding alleen Ja. schieten in de lach. En ik denk, ja, dat zijn we die ogen. Letterlijk je ogen zeggen groot prima. Ja. En ik loop met die stolbrood en ik moest lachen. En ik denk, oh, je doet het normaal, man. Maar dan is het ook wel te veel. Want zag ik, had ik ook zo'n ding. Ik heb 3 keer opgegeven. Weet je, en dat moet je ook doen, want als er echt niet water gaat, hè, dan moet je niet willen. Dan ben je weer verder dan. Ja. Je moet gewoon stoppen wanneer je vol raakt. Denk je, nou, klaar. Jongens, ik vind het niet druk. Nee, dat zeg ik net tegen Heidi. Het is wel verdeeld. Helemaal niet, hè? We hebben er nog maar 2, dames en heren, de rubriek 65 tot en met 69. Dat moeten er dus 5 worden. En we zijn in afwachting van de andere 3. Baan 2. Kijk als je langskomt. Kijk voor Moet ik het doen? Het is niet zo te kanker op die dieren. En de Veus. Ik hou niet van erg.
zeg, er zitten wel sterren bij, maar Rubriek 2a. Maar ik ben gewoon nog vriezer. Ja, ja. Maar ik hou ook wel van een kloppen. ik ook, Ja, ik ook. We zijn nog vriezer. Ja, maar goed, daarom doen ze niet afzeiken hoor. Nee. Maar gewoon hoor. Maar ja, Maar weet je, nee, hij klopt in het tuurlijk. Geel, ja, ja. Maar goed, hij komt nooit vooraan. Dan pakken ze een luxe. Hij gaat nog geweldig doorlopen. Ja, en er zijn geen luxe erbij, dan kan hij het redden. Zo, maar ik vind het niet terecht eerlijk gezegd. Ik niet. Want ik vind als je alles hebt en hij is... ja, Nummer 26, meneer Meneburens. maar je ziet het Vierde van Melman. Voor 25 januari van Teun 505. wel uit, hè, vind ik. Er is IJsje van Melman. Dan IJsje 489. Hokkeneigenaar J. Melman uit Amsterdam. Dat was een zarenmaatster, die is al jaren erin. Heel veel bij vissen. Ja. Allemaal leuk. Alles wakker. Ja, Wat hè? Nou, alles wakker. ja. Kijk je wel? Ja, Oh, heb je een heb ik geprobeerd, die heb ik weggegooid. als er niet Ik krijg ze niet in. En dan moet ik ook nog op een hoekje. Maar het geluid was prima. Maar ik ben uren bezig om ze in te krijgen. Maar ik moet weer een keer ergens anders. 67 Ja. bij Want ze opname. op dat ik steeds 4 jaar oude Veugelmees. Oh ja, ja. Maaike Ja, van Baarschot. We kunnen de toeten wel Van mee. 18 maart ja, was 2018. toch lastig. Vader is Bartelen 472. Moeder is Yveske van Baarschot. Sterren van Heitse 425. Gevolgd door A. B. Schepen zijn Liesen en eigendom van MJ Wassink Helming en Oh ja, MJ was het W. H. je ook Roes te vertellen, uit ja, Halle. die vrouw zei, Het was steeds wakker. ja, ja, Ze zegt, weet je, het moet allemaal lukken. ja. Zeg maar, neem maar van mij aan. Als we onder samen Dus dames en heren, bij het secretariaat zijn al voldoende catalogie. Haalt u die op. U kunt ze gratis afhalen, dan bent u helemaal op de hoogte van alles wat hier gebeurt. Generaties. Ja, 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 ja. En dat luxe willen ze om te rijden. Hè? Of niet? Dat is ook prima, maar je kan ook doorstaan. Ja, je kunt ook doorstaan. Het moet wel fixen. Je ziet het ook niet meer zo met de ouderwetse klanten. Ik ook, ik ook, ik ook, ik ook. Binden hebben het nog, hè? Ja. Vind ik. Ja. Ik denk dat de vullis van binnen het gebeuren. Want die zit in die lijn. In die lijn van Dat bed. klopt, dat klopt, Dat dat die hadden klopt, geen luxe. dat klopt. Dat is ook zo. Maar daarom hou ik Maarten wel voor vast. Eerlijk gezegd. Eerlijk gezegd. Wijn, dat is... 89 nu voor de jury bij de 3-jarige joker van de Marken van 26 april. Is van Alwin 469, moeder is Anja van de We Marken. hebben al een minpunt als kind. Ja, Kleurendubbel aan van dat, Arjen dat. 417, Maar ik gevolgd door D. van Voeker in Bolsward. En de van Stoeterij, allemaal uit Berkel in Want Rode. als je nou die 2-jarige, dat is precies de moeder, hè? Bij ons. Precies de moeder, die 2-jarige. En toch ook een beetje, toch wel het grove, maar het geheel is goed. Weet je wel zo. En ze stappen de monster, de gang is goed. Maar dat zeiken ze. Daar zeiken ze op af. Vind ik, dat. Ja, vroegrijp wordt het daar gedaan. Ja, dat ook. Ja. Ja, ja, toch. Dat klopt. Ja. Maar er staat wel een paard. Ik zeg wauw, voor mij, ik zelf. Maar die jongere generatie vinden dat niet. Nee, dat Dat snap ik ook weer. Nou Die ja. komen weer met een ander Ja. inzicht binnen. Ja. Die stappen in Ja, in ja. het luxe programma van de jury. Ja, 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 ja. En je hebt ook nog wel juries die het ook wel mooi vinden. Dat is die mevrouw, hoe moet ik zeggen, hoe heet ze, Pauke? Oudere vrouw. Ja, ja. Nou uit. Oh ja. En Staat ik denk de dame. die Belg ook, die vind
zijn nou weer van deze tijd. Maar ja, die jongens gooien daar mee op. Ja, ja. Ik ga straks vragen, weet je allemaal wat meer. Ja, dat is goed. Nou, Ik ben niet direct. ik denk goed. Hij zit goed. Ja, dat is niet goed. Waar? Tegenover. De hartstocht. Heb je niet de hartstocht? Ik ben alles kwijt, jongens. Dan ben je kwijt. Het boekje. Kijk. Boekje ligt hier. Maar dat moet je moet even bijschrijven. Ja, ik heb niks meer bij je schrijven. Kijk, deze hebben we bij jou. Ik ben heel slecht. Ach, ja, oh, dat is jouw pen. Moet je deze even hebben? Deze is. Ja, nee, het staat niet op mijn lees. Is het allemaal niet bewust? Ja. Ze hebben wel zomaar opgenomen. Ze hebben geen... Oh jee, ik ben zo nog maar de halve. Anders gaan we nog één. 26 dus bij de Weddingbus is de tweede brenging. Ben je weer bij? Ja, nou, dan ben je 3,5 uur weg geweest. Nee, dan even. Ja. We zijn bij Leuk, we zijn bij Studio Niet gemaakt, dat is een studio van. En die heeft 3 jaar terug, en hij heeft nog wel eens vullen van, hij was hier. En die heeft 3 jaar terug kwam de Lange Wei voor 1 uur, van de Wei achterstappen. En toen is meegelopen, dus ik kwam er lang. Hij herkende mij. Oh, leuk. Het was Almela dan. Ik zeg, oh, ik zeg, nou jij uitleggen hoe het verschil van dieselwagen en de loopbaan. Daar wil ik niet mee. Dat zijn helemaal uitgelegd. Het verhaal. Ja, ja. Ja. Even kijken, Rolly. Nou, die doen dan niks. Klopt dat? Dankjewel. Nee, Nee, dit is frikandel. Oh ja, het is goed dan wel. Let nou maar even op, man. Ja, dat is Dankjewel. mijn man. Mijn man weer gaan bellen. Martijn. En wat Roelie Red Bull? Ja, zo. We gaan even terug naar nummer 20. Wie nog meer? Annemarie. Amela. Oh, doe het Riksfeus. Ik heb andere wel gehad. Voering. Gracht. Van 20 april is van oude 514. Moeder is Janneke mee. Is de premie 2 jaar gekocht? 444. Fokkerijgraaf Hoort en daar HA in de Zonvast in Nee, Soest. oh, die hebben ze gekocht. Ja, hij komt niet op vandaag hoor, die van ons. Nee. Oh, nee, Kopen, nee, het is kopen. klaar. Het is klaar Oh, eigenlijk. je klaar uitgekocht? Ja, Geld kom. is op? Ah, dat Ja. zijn ze pas. Zie je naar mij? Ik heb heel broodje. Echt? Maar we gaan bellen. Ik loop heel even heen. We moeten wel blijven zitten, want als ik binnen ga is rechts dan weer links. Wat zeg je nou? Ja, ik zal zo wel Voordat we te preken. Kom op, maar niet op mij letten. Ik ben altijd over het werk. Ben je nog vervelend? Man, Ja? wel eens. Soms vervelend. Is die lekker, Roel? Is die lekker? Oh, ik denk één patatje. Kan Pak niet zien. maar. Toch niet voor mij. Is toch niet van mij? Niet zien. Ja, jij had niks besteld, toch? Of wel? Nee, maar wel zo meteen eten. Oh, je wacht niet. Zit jij een patat? Zit jij een patat? Ja, ik doe eruit. Nee, jij zei helemaal mij niet goed besteld. niet. Jij had broodjes kroket. Lekker. Wat Toch? hoor ik nou? Ben je koopziek? Jij had broodjes Wel kroket, waar. Amela. Nee, Ja. Nou, dan ben je een verzamelaar. Nummer 29 laat Theo een van Oh, daar heb je 6 geen mosterd bij is gedaan. van Appelen 472. Moeder is zilveren van Slotjesstaten. Stamboekmerrie van Ja, die pakken. 444. Daarachter zit Voor mosterd. van mevrouw Ena de Grote is Tjouwbent in eigendom van Een zakje halen aan, dat is het wel. Even halen voor de. Limburgse nee, ik Landgraaf. heb toch mij over de vloer. Probeer eens. Doe maar even.
Dan krijg je gewoon friet en een broodje. Ja. Ja, ik heb 2 broodjes. Ik ben Friet, klaar. zakken. Ik dacht dat 2, ben ik klaar voor vandaag. Ben je een beetje aangekomen, Annemaria? Ja, kun je zien? God, ik wist niet wat ik zag, joh. Ik denk, oh, een ziekte of zo? Ziekte? Bij jou? vorig jaar. Wat is het? Oh, niet normaal. Toen dacht iedereen. Nou, overdrijven altijd hoor. Nee, hier, helemaal hoor. nee, in dit geval niet. Schrok me echt de kleren. Ja. Niks aan de hand. Ze was echt heel erg afgehouden. Van mij dan. Ik heb ze heel lang En niet in gezien. de revue van de Nee, door het werken. dames en Snap heren je? zijn er dus maar 2 aanwezig als het Maar gaat mijn om de gezicht. Ja, Lely, oh, nee, hij is al vol. jaar en andere Dat was echt vreugde. Dat was heel het erg. dunst daar. Zo kende ik jou helemaal niet. En eventueel verklaring Maar aan de niet verkeerd overstaat. weer hoor. Nee. Nu kan Er ik zijn heus dus niet maar aankomen, 2. maar niet te veel. Dan krijg je al die paarden kopen, ze moeten het bijhouden allemaal. Hè? Ja, ja, ja. Ik weet wie er hier paarden koopt hoor. Hé, meneer? Hè? Ja. Maar jij koopt zoveel paarden, zegt ze. Ja, hij is aan het verzamelen. De stallen moeten vol. Je kunt er ook ballen hooien leggen. Hoor. Nou, Roel had gezegd zonder leeg laten staan, dat moet je niet doen. Dus ja, dan heeft hij te harte genomen. Roelie schuld. Oh nee, ik weet misschien wel even. Maar wat een ellende met je merrie, hè? Ja, Ja, Op 14 juni toch? 2018 Een pal van het einde, joh. 4 die activeert. nou, dat Weet stond je wat mij ze zeggen, hè? Beest Soms dieptepunten zijn geen hoogtepunten, hè? We hebben wel heel veel dieptepunten gehad, dus nu komt het goed is al Ja, over. nee, je maakt gewoon van alles mee, klaar. Dat Het is al tweede dode veulen van ons, hè? Dat is natuurlijk wel is wel heel snel, ja, heel veel. goed. Eerst is een beetje onze eigen schuld geweest, waar we niet op tijd bij. Ja. Maar hier kun je niks doen. Nee, nee, maar het is gewoon toch als je zo dicht bij het einde bent. Dus Maar ik al- vond het altijd zelf ook hoor. Dan zat je in de 10, 11, althans 9 of 10 maanden. Dan denk ik, oh. Maar dat was wel hard. Nou, ik kom die avond ervoor, hebben we nog foto's gemaakt. Lag ze in de stijl te slapen. En hij zat er buiten hier te knuffelen. Foto's allemaal gemaakt. We mogen net ook Volgende dag stond niet zo hoog liggen. Ik denk, lijkt wel deken. Kijk, ik ben bloed. Kut, dat is toch veulen. Ik bel hem, zeg veulen. Hij ook goed, maar ja, goed, jij kan er niks aan doen. wil je ook. Ja, prachtig veulen was het hoor. Dat wil je Het is zo ook. zuur joh. Ja, Het is zo zuur. Kijk, ja, hier staat allemaal naar mij een beetje in het zonnetje. Dan heb je je koude gehad. Ene keer wel, andere keer niet. Ik doe het even aan totdat het warmer wordt. Dus de deur zo dicht aan. ik heb wel een broodje op. Waar is hij nou ooit? Hè? Nee, dit is al ook een broodje. Van mij heeft ook een rol gehaald. Maar die hadden we anders besteld. Dus maandag. In baan 2 gaan we dadelijk verder met de 7 graadverhoging via bus. Mooie broodjes. Dat is 107. Biertje, joh. Ik zeg ja, Eén maar kandidaat. een broodje denk ik. En dan komt de 8A, er is een nummer ster 4 tot en met 6 jaar. Zodoende. Nummers En die 108 tot en met 113 op gereed Wel houden lekker dichtbij. bij baan 2. Dus ik zeg, nou, weet je wat we doen? We gaan wel een broodje boeket. Ga je niet naar waar ook. Als ik aan deze stoel ben, dan lig ik hier dan laat bovenop mij. Met de diepte, hè? Ik ben te Net veel, zoals ze die. waren te veel. Maar het is net zoals een bitterbal, hè? Die kaasvlees niet gevaarlijk. Ja, ook niet gevaarlijk. Ja, maar dat klopt. Hé Annemarie, kan ik morgen beginnen dan met de stage lopen? Ja. Ja. Maar ik heb liever 's winters, maar goed. Ik moet nog schoonmaken, dat kunnen wij al doen. Deze te koop, hè? Wie is dit? Weet ga je dat? Van wie? Dankjewel voor het bommen. Nee, dat is waar. Ik weet het niet. Wie is dit dan er even? Nou, We horen straks nog meer. één klas. Hartelijke sfeer, hè, Emil? Wat een mooi bier. Ja. Ben ik mee eens hoor. Niks aan. Nee, ja, dat wil vragen van de dienst staan, Marie. Wie? Ga je dingen nog verkopen, hè? Nee. Gaan we even opzoeken dan, Emil? Wie? Die van ons? Sta je ergens? Oh, echt? Nee, hij dan maar.
uit de stal en breng hem maar even voor. Hè, dan maar thuis, ja. Nee, laat mij Oh. worden. Oh. Dat is het. Bij mij is het thuis wel. Mooi lange hals. Hij kost me niet niks. Ja. Ja. Of een ander mooi. Ja. Maar juist, juist. Ja. Nummer 36 nu. En medicus Tess van Klein-Beurink. Voor de 28 maart van Boet 516. Voor is Gucci. Gucci M van Alvin, de Klein-Beurink, E69. Ook een eigenaar aanbod uit Weijen. Oh, daar. Eventjes, ja. Oh ja, bij wij net zo doen. We staan ook op de livestream. Oh, hallo. Wat dacht je nou? Ga ik op wat toeristen. Nee, we moesten betaald treinvaart. Maar die is normaal altijd 8 uur, kwart over 8. Nou, nu was weet nou ik. half De 10 hoed of staat zo. er. Ja, ja, dat is dan niet anders. Ja. Wanneer het klaar is. Ja, Ja. Gaan we joh. Kijken of niet wel. Hebben de foto's al gekeken jullie? En in baan 2 krijgen we nu dus nummer 107. Nummer 107 is voor de graadverhoging 4+. En dan ook direct daar achteraan, rubriek 8a, ster 4 tot en met 6 jaar, 108 tot en met 113. In de vooropstelling van baan 2, alsjeblieft. Die wordt ook nog goed. Oh ja. Die kan er veel kunnen maken tegenwoordig, hè? Hè? Gewoon lekker ergens anders doen. Moet ik tegen de handen knaken. Ja. We waren niet veel kwijt. Nee. Maar reuze mee.
zou ik die snapt niet over de rug. Nee, hè? En vooral met die geuken en de lijn. 3 jaar heb ik bijna gedaan. Niet heel erg. Oh, dus hij staat hier nog. Ja. Dat is niet waar. Oh. Wat is dat voor vragen? Dat is een voetbal. Ja, die is er 5 Ja, Bijna pauze. Ik ben bang dat het bochtje is scherp en dan lukt het wel hier wel. Hij is mooi naar de vloer zo. Ik ben gek. Ik. Dit is zo'n vissel, of niet? Bola. Oh, af. Heel vol of zoiets. Die is er eigenlijk achter mee. nou, nu heb je zo straks het verhaal horen. Moet je maar even zeggen tegen je moeder dat ze met straten een rekening mee houdt. Nee hoor, wij niet. En zo komt het uit. Hé, die nieuwe ijsboer. Ik wou weer liever weten wat dit Welke ijsboer? Kijk, dat doe ik zo. Kijk. Zo. Ik heb een hele oude garde gehad. Hey, luister. Veldjes gehad. Luister, die camera, dat gooi je allemaal te luisteren. Nee, die microfoon staat. Ja. Kijk. Nummer 42, alweer de volgende rubriek. Faya van het Nevelveld. 3 april geboren is van Tiede 501 door de Svanke H. Ster van Jouwen 485. Van eigenaar JJH Eeuwers uit Memmel. Ik had ook nog frietjes gehaald. Ik dacht, u wilt wel frietjes, maar ik ben heel... Ja, die kan Kan dit ding niet? Nee, dat kan niet. Oh, hier was nog mos. Hier heeft ze de beuk. Ja, het is echt. Doe maar toch, hè? Schuif op. Dan ga je even opschuiven. Moet dat schoen meenemen? Ik heb jouw ding mag weg, toch deze? Ja, zeker. We hebben wel een handel mee te nemen. Hé, en? Ja, ja. Voor de jury staat opgesteld in baan 2, rubriek nummer 12. Vereniging van 3 jaar oude Vreugdeboek, Ruinen. KIC van de beide Wormen is de naam, is van 10 maart. Vader is Omer, 493. Moeder is Evelien Janneke B. Model Sport AA van Jorn, 430. Fokker-eigenaar het Constant Kwarijk. De laatste van de groep
van 3-jarige Merries nummer 92, Klaske van de Daruma Stevels. Nu opgesteld voor de jury, geboren op 8 mei, is van Hepke 74. Onder de Gerda Ster van de Hengst Heidse 425, fokkeneigenaar Daruma Stevels in Herveld. Bij baan 2 is dus wachten op de nummer 107. En vervolgens nog op de volgende groep, dat zijn de sterrenmerries 4 tot 6 jaar. Rubriek 8a is dat. 108 tot en met 113. Enige ruim, nummer 125. Paard wat misschien iets eerder in zijn hoofd zou mogen zijn, iets zwaar in zijn hoofd-halsverdeling. Maar een lange hals die goed geplaatst is. Goede schouderlegging, sterke bovenlijn. Iets gedreven op de linkerpartij, maar daar had ik geen last van. Heeft een lang kruis, wat goed voor ligging is. Heeft wat grof beenwerk, maar wat droog en hard. De stap is ruim, goed door het lichaam gestapt. Veel souplesse, ook in draf. Staat het paard goed, je kijkt gelijk op het stof, gaat zitten, heeft veel ruimte in die draf. Het paard wordt vandaag opgenomen vanwege een heel goede beweging en een goede bouw. Ster met de eerste premie.
ster met de eerste premie. Is weer belangrijk voor de moeder enzovoort. Goed. En bij de Mannyfoods zien we nummer 27 op dit moment. Teuntje van Wagensveld. Is van Tiede 501 op 3 februari geboren. Nienke van Oostende, de sterrenmerrie van Jerke 434 is. De moeder en fokker-eigenaar Teuntje van Wagensveld uit Ede. 108 tot en met 113. Ik zag 108 al langs gaan. 108 tot en met 113 naar baan 2. En 7 nu in baan 2, nummer 107. Dat is Gita WT. Even keurig via een andere stamboek met iets voor sterverklaring. Vader is Epke 474. Moeder Mijke WT. Stermerrie van Tjerk 328. Fokker eigenaar W. Thijssen uit Meijer.
Ga ik gewoon door hem heen praten? Of, ja? De derde groep driejarigen. In deze rubriek 7 paarden gekeurd. Helaas konden we de catalogus-nummers 86 en 91 niet opnemen. Opgenomen in het stamboek zijn 88, 90 en 92. En deze 2 merries zijn teruggekomen voor primering. We beginnen bij catalogus nummer 89. Aansprekende merrie met veel ras. Functioneel gebouwd. Voldoende droog beenwerk, achterbeen wat sabelbenig. Die functionele bouw die misten we wat terug in de beweging. Bij de individuele presentatie had de merrie moeite met takt in de stap. Dat werd nu bij het rondstappen was dat beter. In draf zouden we graag meer ruggebruik willen zien en meer zweefmomentontwikkeling. Deze merrie wordt opgenomen met een derde premie. Op kop geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 87. Een aansprekende merrie, veel ras, veel behang, edel hoofd, goede bovenlijn, droog beenwerk. Merrie die stapte net in de groep ook voldoende ruim en takmatig. In draf toont de merrie veel afdruk. Een mooi opwaarts draf. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. Gefeliciteerd. Results of this group. We had 7 3-year-old volbook mares. We couldn't accept in the stud book the numbers 86 and 91. Accepted in the stud book, no premium, are 88, 90 and 92. 89 is accepted in the stud book with a third premium. And number 87 is accepted, declared star, with a first premium. Goed, dan volgt hier de uitslag van nummer 107. Een paard met een voldoende edel hoofd. Dus ook voldoende halslengte. Valt een beetje weg achter zijn schoft. Dat zou iets sterker mogen zijn, zou iets vloeiender mogen zijn. Hij heeft ook een kruis wat voldoende van lengte is, maar iets helpt. Voorbeen is voldoende van lengte, zou iets meer gelijkheid in de hoeven kunnen hebben. Paard is voldoende droog en hard in zijn benen. De stap is voldoende ruim, maar zou iets meer souplesse kunnen hebben, ook iets makkelijker over de lijn kunnen stappen. In draf heeft hij ook wel ruimte, maar loopt hij ook op de voorhand. Zou iets meer mogen wijzen in de voorhand. Paard krijgt vandaag een derde premie. Missen we in de vooropstelling nummer 97. Met de meeste spoed naar de vooropstelling nummer 97. Dat is Lopke onder het zwaluwnest van Schothorst in Soest. 97. En hier gaan we dus verder met nummer 108 tot en met 113. En het zijn 4 tot 6-jarige sterkmerries.
97 afgemeld, ringmeester. Dus die komt ook niet meer. Oké. Volgende groep van de driejarigen die zich als groep presenteert. En 108 in baan 2. Brecht van Galinga Staten. Geboren op 5 mei 2016. Is van Pier 448. Moeder is Klaske van Galinga Staten. Ster Sport A van Tjalle 454. Gevolgd door Johannes Oosterhaven uit Sum. In een eigendom van de heer Nicky Slegers uit Nuenen. Brecht van Galinga Staten, Ster Willa. Oh, is die ook sport geworden? Oh. Ah ja, ja, dat kan ook haast niet anders. Hè? Jij erachter, denk ik, hè? Ja, met jou voor het kannetje, lijkt me niet goed. Nou, dat is ook belangrijk, sport. Nou, hoe ver zijn we bij de veulens? Dat ziet ook al op. De jury overlegt over 32, denk ik. Teuntje van de Shamrock. 21 maart geboren, is van Teun 505. Moeder Tessa van de Honda. Sterpreferent. Moedersvader is Beert 411. Oprijgenaar AG Karneweek uitspreken. Dus 32 is de premie, weer de eerste premiebeul in de baan voor de veulenkeuring. 32, Teuntje van de Shamrock van Karneweek uit Bekker. Dan zijn de sterrenwees 108 tot en met 113. 108 hebben we gehad, maar waar is de rest? Die missen we in baan 2. 108 is 109 tot en met 113. Dat jij de kaartjes ziet? Ja.
PC Visser Lunteren. Voor de jury in baan 209 doet de T van Sessing. Ster A, geboren 6 februari 2017, is van Alwin 469. Moeder is Lotte T, ster van Liekele 364, volgens MWP Tank uit Vragender en hij rol van JJA Vrolijk uit Ommeren. Gaan we weer terug naar een hengsteulen onder nummer 22, Unox Udergrachten. Van 2 mei is van Team en 503. Moeder is Winky M. Ster dubbel A van Hette 481. Pokkereigenaar MHA Schothorst Soest.
417. Vader is Alwin 469. Moeder is Hilde van Plexas. Kroon triple A van Saken 449. Gevolgd door WC en Rooiakkers uit Westerhoven en een eigendom van Dr. Müller-Smeet uit Goede Hand 4 ton. De volgende bij de driejarige is nummer 94. En dat is Liefke van Groos-Bulting. Op 12 mei is van Alwin 469. Moeder is Ietsje van Toerenburg. Stemmerrie van 10398. Gevolgd door Ulrike Groos-Bulting uit Hamminkel. En de eigendom van familie Tank uit Vragender.
Dennis van Top en Twel, sterrenmerrie van Beert de Moeder, fokkereigenaar R.J. Velleboer uit Elburg. De volgende sterrenmerrie is 111, Verna T. van Sessing. Van 6 mei 2017 is van Battelen 472. Moeder is Lienke T. Sterpreferent van Volkert 353. Fokker MNP tankuitvragender en een eigendom van EBH van Onselen uit Ansen.
1995, nu bij de 3-jarige klasse van de Lage Landen. Geboren op 19 april, is van Alwin, 469. Moeder is Sietske van de Lage Landen, sterrenmerrie van Onne 376. Fokker, JC, JP en AJ van der Lippen uit Linden. En een eigendom van JC van der Lippen, eveneens uit Linden. Fun nummer 29 voor de jury, Tjilke. Tjilke is geboren op 22 februari van Tiele 501. Moeder is Dieke Hester Nienke van A 416. Voor eigenaar VOF Nieuwpoort uit Harmelen. De 12 bij de 4 tot 6-jarige sterrenmerries. Dionne van Eikdom van 4 juli 2017 van Alwin 469. Moeder is Piet van Visser, kroon dubbel A van Heinze 425. Fokker JW van Echtdom uit Ede in de eigendom van H. Bouwman, Wijk en Aalburg.
96, de volgende 3-jarige Yildal van de Daruma Stevels. Geboren op 22 mei, is dan alweer 469. Moeder is Sierske H. van Brandes 345. Fokkereigenaar Daruma Stevels Herveld. Volgende veul is 35, Vere Grace van Skiedam, geboren op 23 maart, is dan alweer 469. Moeder is Amy Grace van Skiedam, kroondubbel A van Jouwe 485, fokkereigenaar de familie Van Doorn. En de laatste uit de rubriek 8a is nummer 113, Grace Branda Hop, ster triple A, geboren op 6 maart 2018 van Omer 493. Moeder is Branda van Roersmaasstaten, kroon dubbel A van Rindert 406. Gevolgd door El Hopster uit Sipkilo in eigendom van Jaap van der Meulen, groep Noord.
de 3-jarige zien we nummer 98, Jetje van de Broekelanden van 13 mei, is van Jurre 495. Een sprechtje van de Broekelanden, een stemmerie van Lodewijk 431, voor een eigenaar H. Boeven uit Onderbroek. Zullen als groep terugkomen. De nummers 108 tot en met 113. Dan zullen we het oordeel van de jury vernemen. Gereed houden de nummers 114 tot en met 119. Ook 4 tot 6-jarige stemwees. Remy Keur.
zoals u begrijpt, embryotransplantatie. En de laatste bij de 3-jarige Jula van de Musical van 2005, straalwin 469. Moeder is Doutsen van de Musical per Stermeri van Jerke 434. Bevatter en Brouwer Boorenzwaag en eigendom van T.D. Terpstra uit Marsen. Ja, 109 kan naar voren komen. En dan geef ik de microfoon aan Piet Bergsma, die er een en ander zal toelichten over het oordeel van de jury van vandaag. Ja, dankjewel. Mooi groep 4 tot 6-jarige stermerrie. Goed bewaren mensen, maar dat mag ook zo zijn, maar ze jong. Ik begin bij nummer 109. Die stond dan achteraan, maar dat wil niet zeggen dat het een slecht paard is. Het is een stermerrie. Paard wat misschien iets eerder in zijn hoofd zou mogen zijn, heeft voldoende halslengte, zou iets meer neklengte kunnen hebben. Ietsje stijl in zijn schouder. De rug is voldoende sterk. Kruis, lenden en aansluiting zou iets sterker mogen zijn. En het kruis is voldoende lengte, maar wat hellend. Paard zou in stap iets meer ruimte kunnen maken. En ook iets meer activiteit kunnen vertonen. In draf is hij voldoende op basis, zet ik een goed onder. Maar vanwege bouw en ras wordt hij niet uitgenodigd voor de CK. Dan krijgen we nummer 110, paard met veel ras, heel hoofd, veel halslengte, ook een verticale hals, goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn, kruis is voldoende veel lengte. Dit paard zou iets harder en droger in het B-werk mogen zijn en ook correcter in de voorbeeldstand mogen zijn. De stap was voldoende ruim,
Maar zou daar iets meer door het lichaam mogen staan. In draf is hij opwaarts, heeft hij goed achterbeen gebruikt. Vanwege het stand voorbrengt, wordt hij vandaag niet uitgenodigd voor de CK. Nummer 111. Een paard met veel front, edel hoofd. Heeft een iets horizontale hals, stuit in de schouder, valt een beetje achter de knocht. Sterke bovenlijn, kruis is iets anders, heeft voldoende lengte in de voorbeen. Paard zou voor een uitnodiging beter moeten staan. Hij is van de pet, dus de stap zou daar iets meer regelmaat in kunnen hebben. In draf is het opwaarts, heeft hij ook een goed achterbeen gebruikt. De stap is vandaag de beperkende factor voor de uitnodiging CK. Vrijdag nummer 112. Paard met ook veel ras. Het hoofd is iets eerder mogen hebben, maar hij heeft veel behang. Een vertikale hals, goede schouderligging, ook een bovenlijn die voldoende sterk is. Kruis is voldoende veel lengte. Paard heeft veel kwaliteit in het beenwerk. Paard wat goed stapt, ruim stapt, ook veel lichaamsgebruik heeft. In draf is het paard opwaarts, heeft hij een goed voorbeen gebruikt. Het achterbeen komt er goed onder de massa. Het paard krijgt vandaag een uitnodiging voor de CK en de eerste premie. Ja, maar ze mooi is nog wel even husselen, toch? Dan ga je meer dit hier ervoor. Krijgen we nummer 113. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, iets te zwaar in zijn hals. Ook iets dieper in de borst komt, zou iets meer rek in zijn body kunnen hebben. Hij heeft een lang kruis, wat iets hard is. Paard is ook wat stapelbenig. Paard wat goed stapt. En ook een hele goede iemand had. Dus paard krijgt ook een uitnodiging voor de CK en een eerste premie. Gewoon de kostspijkerij geweest. Absoluut. Ja. En wie Nummer 108. iedereen haast al een beetje Paard van voldoende edel in zijn hoofd is, zou iets in de neklengte kunnen hebben. Hij heeft een hals die voldoende veel lengte is, sterke bovenlijn, lang kruis. Paard met heel goed stapt en ook heel goed draait. Krijgt ook een uitnodiging voor de CK. Eerste premie. Dat zijn dus 3 met een eerste premie, dames en heren, in deze eerste groep van 4 tot 6-jarige stemwees. Wij vragen de tweede groep om zich gereed te houden. 114 tot en met 119. Toon in die lichten. Aan die ertussen. Bij de meerderijen, toen iedereen, ja, dan waren het 109. Dan, nou, dan hoort er mee van goed. Ja, dat nou. Ja, dan allemaal met gewoon, en hier gewoon druk en hoe je maar steen. En precies als buiten. Heb je iets mooi? Graag. Bij de Veus zien we 28, Titke van S van 13 februari. Tine 501 is de vader. Er is Houkje van Aaster van Elias 494, oprijdenaar B. Swinkels uit Everdingen.
En maar eerst maar even 4 maanden uit. Ja. Ja. Dat niet. Ja. Maar normaal dan schiet ze vaak niet voor. Dan kan je merrie valtje. Bij de plek. Oproep aan degene met de auto RX 365X om naar zijn auto te komen. RX 365X. Naar uw auto alstublieft. Goed, dames en heren, we zijn weer bijna klaar met deze rubriek. Onder andere is er al. Oké, die heeft Sabine. Dan gaan we ons met de uitslag bemoeien van deze rubriek. Ja, dankjewel. Vierde groep 3-jarigen in deze rubriek 6 paarden gekeurd. 93 is doorverwezen naar de herkeuring. En we beginnen met de toelichting van de paarden die hier in de baan aanwezig zijn. Catalogus nummer 96 is een langgelijnde merrie. Merrie die iets opwaartser gebouwd zou mogen zijn. Ook de bovenlijn zou wat sterker mogen. Merrie beschikt over royale hoeven, droog beenwerk. Achterbeen is wat sabelbenig. Merrie stapt voldoende actief. In draf zou ze wat meer oprichting mogen tonen, meer ruggebruik mogen tonen. De merrie wordt opgenomen met een 3e premie. Catalogus nummer 94 is een merrie die rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Zwaarhoofd-halsverbinding.
Merrie die ook een meer horizontale halsrichting zou mogen hebben. Merrie is iets neerwaarts gebouwd, bovenlijn voldoende, kruis zal wat meer lengte mogen hebben. Achterbeen is sabelbenig, voldoende droog beenwerk. De stap is voldoende ruim en taktmatig. In draf heeft de merrie veel ruimte, ook een mooi gebruik van het voorbeen. Het achterbeen zou wat resoluter door mogen treden. Ook deze merrie opgenomen in het stamboek met een derde premie. Catalogus nummer 99 is een merrie die iets beknopt aandoet. Merrie die ook meer schoftontwikkeling zou mogen hebben, meer opwaarts gebouwd zou mogen zijn. Doet ook wat gerekt aan. De bovenlijn is voldoende. Het beenwerk is voldoende droog. De stap heeft voldoende ruimte en takt. In draf zou ze meer in verbinding mogen draven. Ook deze merrie opgenomen met een derde premie. Catalogus nummer 98 is een merrie die als hij voor je staat jeugd toont. Een merrie met een goede romprichting en sterke lendenen, goede kruisligging. Merrie beschikt, wat rasuitstraling betreft, zou de halsrichting wat verticaler mogen zijn. Merrie beschikt over droog beenwerk. De stap is voldoende ruim en taktmatig. In draf toont ze een goede beentechniek. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Tot slot, catalogus nummer 95. Een moderne, langgelijnde merrie die opwaarts gebouwd is. Hoogbenig, goede bovenlijn, hard beenwerk. Kruis zouden we graag wat minder hellend zien. In de stap was in eerste instantie wat kort, maar later ging ze beter stappen. De draf is opwaarts met een mooi gebruik van het voorbeen, goed op eigen benen. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een eerste premie. Gefeliciteerd. Results of the fourth group of 3-year-old volbook mares. Number 93 goes to the re-inspection. The numbers 99, 94 and 96 are accepted in the studbook with the third premium. The number 98 is declared star with the second premium and number 95 is declared star with the first premium. En in baan 2 zijn ze begonnen met de volgende groep van de 4 tot 6-jarige stermerries. 114 was net in de ring hieltje van het jaagpad van Alwin. Ster de Bala is dat. 469 moeder is klassieker van het jaagpad. Ster prestatie van Volken 353. Fokker-eigenaar en Wiersma uit E. Onderweg naar de jury 115, Irma von Friesenhof Altmark. Ster van Bartelen 472. Moeder is Lotke M. Kroon dubbel A van Pier 448. Fokker D. Elling en mevrouw P. Elling uit Klutsen. En eigendom van T.K. Jelsma uit Oldenbroek. En bij de veulens schiet het ook lekker op. De volgende is weer in de ring.
38 voor de jury, Tineke HSL. Geboren op 30 maart van Menne 496. Moeder is Aafke HSL, een sterrenmeting van Erke 474. Fokkereigenaar, familie Hardeman Slemmer uit Ederveen. En het wachten is dus op de volgende groep bij de 3-jarigen. Nou, op het parkeerterrein bij de Nieuwe Heuvel, daar staat een auto met het kenteken RX365X. En dan is het voor deze jury volgens mij tevens de laatste groep. Te beginnen bij nummer 100.
40 in de ring, uniek van de Honda. Van 10 april is dan Fokker 520, moeder is Tess van de Honda. Ster van Arnold 471, Fokker-eigenaar G.J. Kamerbeek uit Goor. En de eerste 3-jarige is de nummer 100, Joy. Geboren op 29 mei van 4448. Moeder is Rix B. Van Jisse 433. Fokker PCM Duiven Voorhout. En eigendom mevrouw Chloé de Kruijf uit Ingen. Voor de jury stemmen wij 116, Elena. Geboren op 1 mei 2018. Adres alweer 469, Itske G. Ster van Duitsen 420 de moeder. Gevolgd door mevrouw D. Netten uit Venlo. En eigendom van Jos van den Broek uit Horsen.
101 is de volgende, Jitske van Klein-Weulink. Van 8 juni. Dat is een alweer 469, moeder is Jouke L. Kroondubbel A van Beert 411 voor een eigenaar Havelop uit Weijen. Op 17 is Itske van Dijkstra Staten, ster dubbel A. Geboren op 3 mei 2018. Van alweer 469, moeder is Itske van de Domstede, ster Mary van Dooysen 420. Fokker D.A. en M. Dijkstra uit Wernikum en eigendom van Jaap van Meulenbroek Noord. ...33 is Tess van de Herenbrink, geboren op 22 maart. Is van Ouwert 514, Duitsen van F en R. Een stemmerie van Alwin 469 de moeder, voor eigenaar stal Herenbrink uit Lieder-Holthuis.
18 in de ring nu bij de premiekeuring van 4 tot 6-jarige sterrenmerries. Herenbrinks Jullie, ster dubbel A van Melle 496, is van 18 mei 2018. Moeder is Toet van de Herenbrink, ster van Alwin 469. Fokker, eigenaarstal Herenbrink, Lieder Holthuis. De 2 Lieke van Veldzicht. Bij de 3-jarige in de ring, 16 juli geboren. Is van Omer 493. Moeder is Tanja van den Meijhoeven. Kroonpreferent dubbel A van Tjelke 397. Van de eigenaar mevrouw A.M. Timmermans de Vries, Wijk en Aalburg. Het schiet lekker op, denk ik, bij de geus. Ik weet niet hoeveel er nog zijn. Maar er zullen zeker nog een paar zijn, want de ringmeester is nog rustig. Dat heb ik de laatste tijd weinig gezien, dus aanvoer is goed. Nummer 39 is Frauke van de Treiensprong van 30 maart, is van Boet 516. Moeder is Leganza van de Hondshoeven, stermerrie van Maurus 441. Fokkereigenaar familie Morren uit Oldebroek. Volgende 3-jarige is onder de drielok van het Hakkerveld. Geboren op 8 juli van Epke 474. Moeder is Urtina van de Loesterhoeve. En stermerrie van Andries 415. Fokkereigenaar de heer H. Bouwman, Wijk en Aalburg.
dames en heren, die natuurlijk mogelijk wordt gemaakt doordat sponsoren de Fokdag steunen. Slegers Totaalbouw, Vrolijk Grenzeloos Transport, Agenstal de Werksken, Kees van Leeuwen van Leeuwen Kip, Rijn Loedeman, de Boerenwogen, Nick Aldering, Jannelie Aldering, MVR Lunteren, alles voor uw paard, Paul Tank, bouwbedrijf Tank, Clement Lammers van Buren Venuws Slapen, Stoeterij Galloper, Friese Paarden, overniersbedrijf Viltjesgraaf, Veulenveiling Midden-Nederland, Theo Visser, slachterij en vleesverwerking Visser, van Echtdom Elektrotechniek, Marco Loghorst, Loghorst Tuin en Terras, Arno Thomassen, DBL Architecten, Matthijs Vos, Mavo Auto, Evo Paard, BV, Erik Daniels, Hoeksmederij, Autobedrijf Bloemendal, W. Loghorst Agri-Service, Nice Horses, Vroeg op, van As Stalinrichting en Hoefverzorging, Gebroeders van Manen, Eki Shop SR, De Nieuwe Heuvel en Walco Houtpellets VOF. Zonder deze sponsoren is het werkelijk onmogelijk om een dag als deze op dit prachtige terrein hier in Lunteren van De Nieuwe Heuvel te organiseren. De laatste van deze rubriek, 4 tot 6-jarige sterrenrace, Isa van Kreterenhof. Sterrenrace van Alwin 469 is van 24 mei 2018. Moeder is Silke van Kreterenhof, is een ster aanmerking van Jasper 366. Fokker, J. Vervoorn uit Hello en een eigendom van J. A. Vrolijk uit Ommeren. Het is nummer 41. De volgende nummer 41. Tesla van Stan Vrolijk, geboren op 2 april van Arend 515. Moeder is Felicia van der Meijkade. Een sterrenmerrie van IJzer 489. Fokker-eigenaar J.J.A. Vrolijk uit Ommeren.
van 4, Lea van de Egbertina Hoeve, geboren op 8 juli, is van Tide 501. Moeder is Thea van de Egbertina Hoeve, sterpreferentsprestatie van Fijnse 293. Gefokt door JENS Bouwman Wind uit Nijenveen in eigendom van J. Wunning, Damsholt. Ja, baan 2 is leeg, dat moet natuurlijk eigenlijk niet. Dus we wachten op de groep die de jury individueel beoordeeld heeft. De stemmen is hier tot en met 6 jaar, tot en met 119. Die we net als laatste in de baan hadden. Die krijgen ze als groep terug en gaan we vervolgens kijken wat de jury als oordeel velt, welke eventueel worden aangewezen voor de centrale keuring.
Dat duurt even, dames en heren, dat is ook helemaal niet erg, maar het moet allemaal een beetje goed. Al die cijfers die daarbij betrokken zijn. Ja, hoe meer je dat soort dingen bij betrekt, hoe ingewikkelder op het wordt om een goede uitslag te krijgen. We krijgen de uitslag. En ik geef de microfoon weer aan jullie voorzitter, Piet Bergsma. Mag nummer 115 even naar voren komen. Nummer 115 is voldoende edel in zijn hoofd, heeft ook een voldoende lange hals die iets horizontaal is. Paard is wat stijl in zijn schouder, heeft een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hard. Paard zal wat correcter in de bouw van zijn sprongen mogen zijn. De stap is voldoende ruim en de draf is voldoende opwaarts. Maar vanwege correctheid van de sprongen geen uitnodiging voor de CK. Wederom gaat het ook voor deze groep. Het zijn allemaal stermerries. Komt misschien wat negatief over, maar de paarden zijn allemaal sterrenwaardig en we hebben nu ook bemerkt dat ze allemaal sterrenwaardig zijn. Maar voor een eerste premie en uitnodiging voor de CK verwacht je iets meer dan een sterrenmerrie. Dus we krijgen nu 114. Ook een paard met een voldoende edel hoofd, een voldoende lange hals, schouder is er goed in. Sterke bovenlijn, ook een kruis wat voldoende verlengd is, maar iets hard. Het paard is in de stap voldoende ruim. In draf heeft hij wat een hoog ritme, zou hij iets meer dan een zweefmaat mogen komen. Krijg ook geen uitnodiging voor de CK. Dan krijgen we nu nummer 117. Ook een paard met een voldoende edel hoofd, wist wat neklengte. Dus de hals komt iets diep uit de borst, heeft ook iets onder de hals. Sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte, het paard is recht in het achterbeen, heeft wat moeite met de stap om daar de takt en de regelmaat vast te houden. In draf was hij voldoende opwaarts, had hij een voldoende achterbeen gebruikt, maar vanwege de stap geen uitnodiging voor de CK. Nummer 118, een paard met een edel hoofd. Heeft een lange hals die goed geplaatst is, goede schouderligging, sterke bovenlijn, is iets gedreven op zijn lendenpartij, kruis is voldoende van lengte, zou misschien iets meer voorbeelengte mogen hebben. Het paard had de test een iets mindere cijfer op de stap, wij vonden hem vandaag ruim stappen, ook takmatig stappen. In draf zouden we graag iets meer opwaarts zien draven en ook het achterbeen iets meer onder geplaatst. We hebben het cijfer overgenomen van wij hebben gezien dat hij de test een goede draf heeft laten zien. Vandaar dat hij vandaag meegaat naar de CK en op de eerste premie. We krijgen nu nummer 116. Maar het zou iets eerder in zijn hoofd mogen zijn, heeft een lange hals, zou iets een nek kunnen hebben. Goede schouderligging, de bovenlijn is voldoende sterk, de kruis is voldoende van lengte, goede stand van het achterbeen, ietsje hol in zijn voorbeen. Paard wat ruim staat, goed staat, maar in draf heel veel zo plezier niet zien. Ook opwaarts houden, wordt ook uitgenodigd voor de CK met de eerste premie. Dan nummer 119. Paard met voldoende edelhoofd, voldoende halslengte, een goede schouderligging, een sterke bovenlijn, kruis zou iets meer lengte mogen hebben. En een paard wat heel ruim staat en ook met veel lichaamsgebruik daarin. En ook in draf laat het paard heel veel plezier zien. Goed gedragen. Ook een uitnodiging voor de CK met een eerste premie. En dat betekent dus 3 deelnemers in deze rubriek die worden uitgenodigd om zich nog een keer te laten zien op de centrale keuring. We hebben nog 2 rubrieken te gaan in deze
ring. En dat zijn de premiekeuringen van 7 jaar en oudere sterreis. Nummers 120 en 121. En dan ook gereden houden 122 tot en met 124. En dat is dan de laatste rubriek van Kroonwijs.
116, moeder is Irene AK voor de Uiterdijk, sterrenweling van Alwin 469. Kosten zich verkocht door een eigendom van TC Visser uit Lunteren. Hanna BT, Stersport dubbel A, geboren 26/5/2010. Is van Olrik, 383, moeder is Bert, GE, ster preferent. Van Erik 351, Fokker GH Timmer uit Tiel en eigendom van Marinus Dees uit Sint Maarten. Doet ze intreden. Mooie dame van Kreterenhof, Stersport Triple A van 22 februari 2012. Vader is Jerke 434, moeder Walsdame van Oostende. Stamboekmerrie van Lammert 260. Gevolgd door mevrouw AH Vervoren de Kok uit Hellouw en een eigendom van P. de Haan uit Beest. Ik dacht dat het de laatste was, maar volgens mij komt hij nog een keer of zo. 102. Keer Trelke, Dieke van Veldzicht, mevrouw A. en Timmermans de Vries.
kop, nee, we zijn onderaan. Nummer 120 staat op de tweede plek. Paard met een voldoende edelhoofd, heeft ook een voldoende lange hals, ietsje zwaarder diep uit zijn borst. Paard is voldoende sterk in de bovenlijn. Heeft ook een iets afhangend kruis. Paard zou iets meer voorbeelding moeten hebben, is daardoor ook wat neerwaarts gebouwd. Dat zag je ook iets terug in de beweging. Stap is voldoende ruim en ook takmatig. In draf zou je iets opwaarts willen zien en ook het achterbeen iets meer onder de massa willen plaatsen. Paard krijgt vandaar ook geen uitnodiging voor de CK, maar een goed bewaarde merrie. We krijgen nu op kop nummer 121, 10-jarige merrie, goed bewaard. Ook een modern gebouwd paard. Paard met veel halslengte, edel hoofd, goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn, een lang kruis. Paard is voldoende hard en droog in zijn beenwerk. Paard wordt in de IBOP IBOP-cijfers hebben we overgenomen. Hij had een 7 op de stap. Dat zagen we nu ook goed terug. En hij had een 8 op de draf. We zouden misschien nu iets meer zweefmoment in de draf mogen hebben. Maar al met al krijgt een paard een uitnodiging voor de CK en heeft een eerste premie. Oké, 121 dus terug op de CK. We hebben er nog 3, dames en heren, in deze baan 2 premiekeuring voor kroonmerries. 122 tot en met 124. Dat zijn de laatste 3 naar mijn idee die we dus nog moeten beoordelen. Nou, ik niet, maar de jury. Dus 122, 23 en 24 nu naar de vooropstelling van baan 2. De laatste rubriek na premiekeuring van kroonmerries. En ondertussen komen de paarden die terug mogen komen voor primering terug van de laatste groep van de 3 jaar.
De uitslag van de laatste groep 3-jarigen, de 5e groep. In deze rubriek 1, 2, 3, 4, 5, 7 paarden gekeurd. 104 is helaas niet opgenomen. En 102 is stamboek geworden zonder premie. Deze merries zijn premiewaardig. Beginnen bij catalogus nummer 101. Merrie met een edel hoofd, ruim voldoende rasuitstraling. Merrie zou wat opwaartser gebouwd mogen zijn. Een voldoende bovenlijn. Merrie stapt met voldoende tact en ruimte. Voorbeenstand zou iets correcter mogen. In de draf zou de merrie het achterbeen meer onder de massa mogen plaatsen, ook meer ruggebruik mogen tonen. De merrie wordt opgenomen met een 3e premie. Catalogus nummer 100. Een voldoende langgelijnde merrie die meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. Wel een lange hals heeft, mooie halsvorm. Merrie doet iets gerekt aan. In de stap zou de merrie beter kunnen aansluiten. In de draf toont de merrie veel zweefmoment en balans. Zouden wij het voorbeen wat verder weg mogen zetten. Ook deze merrie opgenomen met een 3e premie. Catalogus nummer 106. Merrie met een edel hoofd, mooie halsvorm, grootramige merrie. Het kruis zouden we graag wat langer zien en minder hellend. Merrie beschikt over droog beenwerk, royale hoeven. Merrie toonde we individueel een goede stap, goede schrijdende stap. Hier bij het rondstappen kan ze zich even verstapt hebben, maar zagen we wat taktfout in de stap. In de draf heeft ze voldoende balans. Deze merrie wordt vandaag ster met een 2e premie. Catalogus nummer 105 is een aansprekende merrie, langgelijnd, sterk gebouwd. Merrie die in stap erg afgepast is, erg kort stapt. Voorbeenstand zou wat correcter mogen. In draf voldoende ruim, goede techniek, zou wat meer ruggebruik mogen tonen. Opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 2e premie. En dan op kop geplaatst een moderne, hoogbenige merrie die in het kruis minder hellend zou mogen zijn. Een merrie die groot is, veel stokmaat heeft en ook aan kracht nog moet winnen. De stap is voldoende ruim. In draf hele mooie voorbeentechniek. Daar zou ze dus in het achterbeen nog wat meer kracht mogen ontwikkelen. Wel een merrie met potentie. Ook deze merrie ster met een 2e premie. Results of the last group of 3-year-old volbook mares. Number 104 is not accepted. 102 is accepted in the studbook, no premium. 100 and 101 are accepted with a 3rd premium. And 103, 105, 106 are all declared star with a 2nd premium. Om u alvast even info te geven over het kampioenschap van vanmiddag, dames en heren. We hebben 3 hengstveulens en 4 merrieveulens. Hengstveulens 126, nummer 1 en nummer 14. En merrieveulens 26, 38, 49 en 54. 7 veulens in het kampioenschap. Nou, dit is nog de enige baan waar dus nog activiteit plaatsvindt voordat we vanmiddag aan kampioenschappen gaan beginnen. En ik heb begrepen dat we pauze hebben tot 2:15. Dus tot 2:15 straks pauze. En hoe langer het hier duurt, hoe korter de pauze wordt. Zo simpel is het. Ja, moet een beetje opschieten. Hè?
Na 122 krijgen we 123 in de ring. En dat is Willeke H. Kroon, triple A. Geboren in 2015 op 17 april, is van Epke 474. Moeder is Silke Maaike, Kroon, sport, preferent, prestatie, dubbel A van Volkert 353. Volkereigenaar DHP Hendricks uit Reuzel.
gaat geloof ik volgens mij een beetje zoals het de hele dag al gaat. Nou, het gaat een beetje kabbelend. Ja, een beetje zo van relax. Hè? Ja. Die voorbereiders die hoeven niet ergens eten, maar doen ze later maar. Hè? Ja. Jongens staan er allemaal aan langs de kant. Ja, dames en heren, daar komen ze dan. Wat zeg ik? Ja. Ik zie er al 2. Maar die gaat de goede kant op. Ja. 126, 1 en 14. 26, 38, 49, 54. En de overige nummers krijg ik wel eens een keer.
ringmeester, of mevrouw de ringmeester, ik weet niet wie in charge is op dit moment, maar de hengstveulens 126, 1 en 14 mogen binnenkomen. Zijn die al paraat? Oké. En nogmaals een oproep aan de merrieveulens 26, 38, 49 en 54 om ook naar de vooropstelling te komen. Dan kunnen we door. Zelfde 26, 1 en 14. Die drie binnen. Ja, laatste oproep voor 114. Maar 100, nee, 14 bedoel ik. Ja. Goed, nummer 14. Wij missen nummer 14. Dat is Telstar van Stal Vrolijk. Nog een Lammertveulen. En u ziet de nummer 1, dames en heren. Van uw catalogus. Dat is Tiege van de Vosjes. Waandermaal Omer van de familie Vos uit Poederooien. En dan zien we 126. Dat is Foukemaal Nane. En de merrie is een volle zus van de hengst Gos. Weet u dat ook? Van Willem Lokhorst. U wellicht ook bekend. En de derde ontbreekt nog. Ik zal u zeggen dat ik daar niets van begrijp. Nee, dan kun je meedoen aan het kampioenschap. Dan weet je wanneer het kampioenschap begint en dan ben je er niet. Ingewikkeld. Twee minuten voor nummer 14 en anders wordt de ring gesloten. Nummer 14, waar bent u? De merrie 26, 38, 49 en 54. Komt u ook naar de vooropstelling, want u bent zo aan de beurt. Nog 26 seconden. Twaalf, 10. Ja, als we nou even 1 en dan 14 en dan 126 gaan lopen, dus 14 wacht u even. Wij hebben lang op u moeten wachten. Ja, vervolgt u maar.
Goed. De eerste blijft in de ring, de andere beide even buiten de ring, meneer de ringmeester. En dan laten we de eerste even een rondje draven en dan ieder vervolgens uit enzovoort. Ja, en we gaan een rondje draven. Nou, het geuren dan, hè. Moment. Bovenin. Oké, dank u wel. Volgende maar binnen alvast. Ja, komt u binnen. Nee, het hoeft al lang niet meer. We gaan naar nummer 14, Telstar van Stal Vrolijk, Lammert. Er is Frederik van der Elsen erop, Ster van Omber. Van Vrolijk uit Ommeren. Oké, dank u wel. Dank u wel. Ja, dat zeg ik ook. Maar luisteren. Oké. Goed, en de laatste. 126. Hoekelmaal Nane. Staat niet in uw catalogus, zoals u weet. Ja, gaat. Oké, dankjewel. Anderen binnen alstublieft. Nou, het moment is daar, dames en heren. Nummer 1, nummer 14 en 126. De jury wikt, weegt, overlegt en beslist.
microfoon aan de jury en dan horen we hoe het heeft uitgepakt. Ja, goedemiddag aanwezigen. We hebben hier 3 hengstveulens in de baan. 3 eerste premie hengstveulens. Ze zijn alle 3 toch weer wat verschillend. Maar het zijn alle 3 hele beste, welverdiende eerste premies. De ene die is een beetje luxer gebouwd. De andere die laat in de beweging weer iets meer zien. Wij hebben vandaag gewikt en gewogen. En we hebben gekozen voor het veulen wat op dit moment een hele goede stap laat zien. En ook een hele goede draf liet zien met veel houding, veel zelfhouding, veel balans. Mooi ruimte. We hebben vandaag gekozen. Nummer 1 is nummer 1. Dankjewel. En dat betekent dat de kampioen dus is Tiege van de Vosjes. Opstellen alstublieft. Ja, goed zo. Tiege van de Vosjes van Baanderen 512. Moeder is Fancy van der Vaart. Een stamboekmerrie van Omer 493. Fokker-eigenaar familie Vos uit Poederooien. De kampioen bij de hengstveulens. Eigenaar aanwezig hier. Dat is altijd fijn om die erbij te hebben natuurlijk in de huldiging van het kampioenschap. Het fotomoment. Het is altijd beter om aanwezig te zijn. Goed. Dat is de eerste kampioen van vandaag, 9 juli 2022. En de felicitaties en alle cadeaus die daarbij horen worden even uitgereikt. ...26, 38, 49 en 54 bij de Merrie-Wurens. Daar wachten we op. Oké. Nog een mooie ereronde en een applaus van het aanwezige publiek. En dan sluiten we hier het eerste kampioenschap mee af. Goed, we gaan verder bij de merries. 26.
38, 49 en 54. Komt u binnen met uw veulens en de merries natuurlijk ook. Voor het kampioenschap van de Enters 59 en 60 en de Twinters 63. Gereed houden alstublieft. Goed, 26, 38, 49, 54. ...26 zien we niet. Maar goed, we gaan gewoon met het kampioenschap van start. Dus Enters en Twinters 59, 60 en 63 alstublieft gereed houden. Oké, de tweede en de derde kunnen de baan even verlaten. En dan gaan we even een rondje draven met nummer 1. Daar gaat hij, nummer 38. Tineke HSL, Menne maal Epke, familie Hardeman, Slemmer uit Ederveen. Oma, dank u wel. Volgende waar erin. Kan de andere eruit. Doe maar.
Nummer 49 is Victoria van de Meijkade, Tiedemaal Deutschen van Willem Lokhorst. En dat is ook Ederveen. Ja, dankjewel. Anderen erin. Oké, 54, Teuntje van Lapinenburg. Is van Teunmaal Tjalle, fokkereigenaar, JJH en JPW Boot. Kom maar, anderen weer binnen alstublieft. Ja, komt u weer binnen. Zo, het moment nadert. Wat is de beste? Er zijn natuurlijk twee dingen die tellen, exterieur en beweging. Die moeten allebei worden meegenomen in dit verhaal. Gaat het kampioenschap naar Hillegom of naar Ederveen? Dat is even de vraag. Ben je eruit? Nou, ik geef de microfoon weer over. En ik ben ook benieuwd. Ja, goedemiddag nogmaals. We hebben nu 3 merrieveulens gehad. Ook weer alle 3 verschillend qua bouw, qua stap, qua draf. Het zijn alle 3 hele beste veulens. Ze hebben hem vanmorgen goed laten zien in de ring. Welverdiende eerste premie, maar er kan maar 1 de beste zijn. En die hem op dit moment het beste liet zien. Qua draf, mooi gedragen, mooi opwaarts, mooi ruim, veel houding, balans. Ook in de wendingen liet hij zich prachtig zien. Wij hebben gekozen voor het beste merrieveulen, nummer 49. Ja, nummer 49. Victoria van de Meijkade van 13 april van Tiede 501. Moeder is Wietske van de Domstede. Ster van Deutschen 420, fokkereigenaar W.E. Lokhorst Ederveen. Zo, opstellen alstublieft. Even naar de andere kant opstellen, jongens. Want daar zitten de mensen toch niet op. Die kant maar even. Ja, even eromheen zetten. En dan komt het allemaal goed. Zo gaat dat, hè. Prachtig.
49 dus de kampioen. Ja. Bekers en bloemen en mooie rozetten. Kampioensrozetten. Ja, de felicitaties namens de jury. Zeer gefeliciteerd. Ieder kampioenschap is weer nieuw. Maar ieder kampioenschap is ook natuurlijk weer prachtig. Hè? Ja. Willem, hoe beleef je dit nou, zo'n kampioenschap? Want het is voor jou eigenlijk ja, de een na de andere, als we over kampioenen praten. Nou, gaan we zo hier, die komt er nog weer kijken. Maar als het dan lukt, en dat is natuurlijk een geweldig gevoel en mooi. Thuis dan hoop je, ja, je ziet Veulen wel bewegen thuis, denk je nou, kan het best Veulen worden. En dan groeit hij uit, wordt steeds mooier en mooier. Denk ik, als we het dan maar meenemen naar het vakdag. En als het er goed uitpakt, dat is top. Ja, dit is niet allemaal gelukt, dames en heren, hoor. Het is ook een kwestie van inderdaad selecteren, goed kijken. En dan uiteindelijk deze kampioen hebben. En dat geeft een heel bijzonder positief gevoel, zeker. Goed, wat mij betreft zijn we toe aan de ereronde. En dan gaan we allemaal nog één keer genieten van dit prachtige veulen. Victoria van de Meikade. Ja, net alsof hij nooit anders doet, dames en heren. Mooie houding en prachtige beweging. De kampioen van de Merrieveulens, Victoria van de Meikade. We gaan verder met de enters. 59 en 60 hebben we daarvoor nodig. 59 en 60. Nee, joh, geen ruzie maken. We gaan zorgen dat er een juryteam in de ring staat. Ja, dit duurt echt te lang, hè. Dat men beslissingen neemt over wie dat moet gaan jureren. Jongen. Ja. Piet doet het alleen. Oh nee. Nou, maar ik wel. Ik wel. 59, daar komt Piet al binnen. Pieter. En dan hebben we er nog één, geloof ik, 60. Ja. Er staat nummer 61, maar het is dus 60. Dat u het even weet, hè. Ja. 61 is dus 60. Ja, dat is wel grappig, vind je niet? Ja. Ja.
hebben toch een kampioen van Enters eerst, of niet? Ja, we hebben niet van een kampioen. Enters Twenters. Het is de jeugd. Het is de jeugd. Alleen, dus niet Enters in Twenters apart. Nee. Oké Pieter, we gaan met de eerste, dus nummer 59, een rondje draven en de andere even de baan verlaten. 59 is Sieske van 18 maart van Johannes 484. Moeder is die van het Binnenveld, een stermerrie van Deutschen 420. Fokkereigenaar W.H. Jansen uit Venlo. Oké, dankjewel. Pieter, dankjewel. Eén rondje is één rondje, zegt de jury. Dus daar houden we ons aan, hè? Anders volgt uitsluiting. Ja, de baan is klein, dat is zo, maar groot genoeg. Goed, gaan we naar nummer 60, zo dadelijk. Met een hele mooie naam, Queen van Visser. Geboren op 27 april. Vader is Boet 516. Moeder is Whisky van Visser, de stermerrie van Gerben 479. Fokkereigenaar Tieme Visser. Ja, maar... Dankjewel. We gaan naar de volgende, onder nummer 63. En dat is een tweejarige Noor Nanneke van Bon van 6 april 2020. Is van Menne 496, moeder is Nanneke P, model Sport A van Onne 376. Fokkereigenaar mevrouw MC Bon uit Groenekan. Ja, dankjewel. Anderen weer bij in de ring alstublieft. Zo, daar stappen ze dus rond. Er is van de jeugd een kampioen en een reservekampioen. Dus er zijn 2 die met een titel naar huis gaan en de derde helaas niet. Maar goed, het is zoals het is. De kwaliteit is wel aanwezig, want anders liep je niet in deze baan.
Goed, we zijn eruit, Piet. Piet Bergsma gaat het verlossende woord spreken. We hebben weer 2 microfoons, dus we zijn vast goed te horen. Het verlossende woord, dat klinkt wel heel zwaar, maar goed. We hebben hier 3 jonge paarden terug in de baan. 2 jaarlingen, 2 modern gelijnde dieren, hoogbenig en goed stappend. Maar goed, je kunt niet alle 3 kampioen maken. De Twenter is ook een jeugdig paard, ruim stappend, ook heel goed stappend. We hebben voor nummer 60 een leuk dier, een royaal gelijnd enter, wat toch in draf iets meer zou moeten ondertreden. Maar een eerste premiewaardig enter, maar zij mag de baan gaan verlaten. Dan houden we over nummer 63 en nummer 59. We hebben toch gekozen voor de paard wat op dit moment het beste stapt. Meestal wordt de beste draver kampioen, maar wij vinden dat nu de beste stapper kampioen wordt. En dat is nummer 63 en nummer 59 reservekampioen. Gefeliciteerd. Ja, u mag opstellen. 63, Noor-Nanneke van Bon. De Mennemal Onne van mevrouw MC Bon uit Groenekan. En op de tweede plaats in dit geval de reservekampioen Siske Johannes Maal Deutschen van WH Jansen uit Venlo. Ja, formeel sta je nu verkeerd, hè? Ja, dan zou je nou eerste staan, maar dat is niet zo. Dus even aan de goede kant. Ja. Goed, dat zijn ze, dames en heren. De kampioen en de reservekampioen van de jeugd. Ja, een fotomoment. Dat is altijd prachtig natuurlijk. Een heel mooi moment om mee te maken. Dat je Twenter kampioen wordt. En het Enter reservekampioen. En we zullen kijken hoe zich dat natuurlijk verder ontwikkelt. Paarden moeten zich verder ontwikkelen. En als 3-jarige komt de Twenter natuurlijk terug. Zien hoe die zich gehouden heeft. En dat is wellicht met het Enter ook zo. Maar misschien wacht hij ook nog een jaar, je weet dat nooit. Nou, 3-jarigen, hè? Ja. Daar hebben we ook een lijst van. Oké. Prachtige foto's genomen. In het zonnetje bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Waar kan het mooier, zou je zeggen. Een ereronde, dat krijgen we nog van de kampioen en de reservekampioen in draf. Ook al stapt hij het beste, zegt de jury, we willen ze toch in draf in de ereronde zien. En dat gaat nu gebeuren. Ja. Oké, de volgende 3-jarigen komen in aanmerking voor het kampioenschap. 73, 74, 76, 87, 95. Oké, we hebben er dus 5 3-jarigen.
3-jarigen die willen we graag na de ring hebben. Ik zeg in de ring hebben, zodat we alle 5 Zo, dat zijn ze, de kandidaten voor het kampioenschap van de 3-jarigen. 73, 74, 76, 87 en 95 zijn de nummers. Oké, ja. Discussie hoe dat gaat, dames en heren, duurt ook te lang. De eerste kan gewoon binnenkomen, nummer 73. Die komt in draf binnen, draaft een ronde en vanuit de ring. En dat gaan we met de alle 5 op deze manier doen. Oké. Wij beginnen met de nummer 73. Nou, kom maar. In draf. Nummer 73, Jinne T. van Sessing van 10 maart 19 is van Tiede maal Mijnse, fokkereigenaar familie Tank Vragender. Volgende alstublieft nummer 74. Chiara van Zomerstaten van 12 maart. Johannes Malwikke, Fokker Zomerstaten BV Mijnsheerenland, eigendom van mevrouw J. van As, Vlaanderen, IJzendoorn. Ja, dankjewel. Volgende alstublieft.
Niet te hard. 76, Joy van de Meikade is van 13 maart. Tiede maal Pier. Fokker-eigenaar Willem Lokhorst. Volgende alstublieft. ...87. Jill Y. Van 15 april. Tiede maal Tjalle. Fokker AH Idema Wietkaart. En een eigendom van JJA Vrolijk en Ommeren. Ja, super. Dankjewel. En nummer 95, Klaske van de Lage Landen van 19 april. Alwin maal Onne. Fokker JC en JP en AJ van der Lippen uit Lienden. JC de eigenaar. En we hebben hierbij een kampioen en een reservekampioen, dames en heren. Dat u het even weet. Ja, deze kan in de ring blijven. De andere erbij, alstublieft. Kom maar jongens. Meisjes bedoel ik. Nou, de jury overlegt natuurlijk, wat hebben we net gezien, wat hebben we vanmorgen gezien, hoe verhoudt dat zich tot elkaar en wat is uiteindelijk dus van dit vijftal de beste driejarige 2022 hier bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren, Fokdag, Midden-Nederlands. Een beetje lang kort. Het duurt nog even, dames en heren. Niet erg. Serieuze zaak. Wie is de beste van dit vijftal driejarige paarden? Goed, de jury is eruit en Sabine gaat het aan ons allemaal vertellen. Ja, dankjewel. Grote groep driejarigen gekeurd vanochtend. 5 groepen en daarbij zijn er 5 eerste premiestemmerries die u hier terug ziet. Allemaal royaal gelijnde rastypische paarden. Eigenlijk wel een uniforme groep wat exterieur betreft. Voor het kampioenschap telt natuurlijk ook de beweging mee. We hebben een reservekampioen gemaakt. Het paard wat misschien niet heel overtuigend stapt, maar wel in draf heel veel lichtvoetigheid, heel veel vermogen laat zien. Een moderne merrie, reservekampioen in deze groep, is geworden nummer 74.
En kampioen van deze groep is een hele complete merrie. Merrie die goed stapt. Merrie die een goede bovenlijn heeft. Merrie die ook in draf veel balans toont. Merrie die ook al een hele goede ABFP heeft gedaan. Kampioen van de 3-jarigen wordt catalogus nummer 76. Is hij van Willem? Zo. Over emotie gesproken, dames en heren. Ja. Dan vraag je me net bij dat veulenkampioenschap, hoe voelt dat nou? En dan is het gewoon mooi, maar dit is veel meer dan mooi blijkbaar. Ja, geweldig. 76, dus de allerbeste. Joy van de Meijkade. Tiede 501 maal Pier 448 van Willem Lokhorst. En op de tweede plaats, dat heet dan reservekampioen, krijgen we nummer 74. En dat is Chiara van de Zomerstaten, Johannes maal Wikke van As Fokker de Zomerstaten BV en mevrouw J. van As Vlaanderen uit IJsendoorn, de eigenaar. Ja, Willem bij de paarden, hè? Je weet, kun je hem vinden? Ja. Wat een felicitatie waard, dames en heren, dat je de allerbeste 3-jarige hebt. Ja, geweldig. En op de tweede plaats dus de reservekampioen Chiara van Zomerstaten van mevrouw J. van As Vlaanderen. En als ook die aanwezig is, dan krijgen we natuurlijk op deze manier ook weer prachtige plaatjes van die kampioenen. Ja, geweldig mooi zo. Ook de Cor Kroeske Memoriaal wordt uitgereikt aan de beste van de 3-jarigen. Kom hier heet dat. Dat is in de Nederlandse taal gebiedende wijs. Ja. Zou je zo vriendelijk willen zijn hier te komen? Prachtige prijzen, halsters, bekers, de Memorial. Geweldig, 2 kapitale merries. De toekomst. Oké. Fotomoment, klaar. Iedereen op de foto gezet en voor de bijna eeuwigheid bewaard. We gaan naar de ereronde en uw applaus, dames en heren, voor deze prachtige merries. De kampioen Joy van de Meijkade. En Chiara van Zomerstaten. Prachtige Friese paarden die, als ze iedereen de ring heeft verlaten, in een mooie ronde laten zien dat ze ook echt de beste zijn. En uw applaus nemen ze bijzonder graag in ontvangst. Hoofd te hoog wil, hè? Je allebei het hoofd te hoog. Goed, dan gaan we nu naar 4 jaar en oudere kampioen. Dan krijg ik weer een andere jury voor in de ring. 4 jaar en ouder. Ik heb de nummers niet, maar die krijg ik zo wel.
Maar de mensen van de aanvoer die kennen de nummers ook. Dus ik neem aan dat ze ook zo in de ring verschijnen. Dan krijgen we daarna nog het algemeen kampioenschap. Dus met die merrie van Willem, die Joy van de Meikade niet te ver weggaan. Want die moet nog straks terugkomen voor het algemeen kampioenschap. We hebben namelijk nog 2 kampioenschappen te gaan. Eerst die van dus de oudere paarden en vervolgens krijgen we die van het algemeen kampioenschap. En dat allemaal op de Fokdag van Midden-Nederland, 9 juli 2022. 124 en 123. En 123. Ja, daar hebben ze de nummers, dames en heren. 108, 113, 116, 119, 121, 123 en 124. Dat zijn de kandidaten voor het kampioenschap van de oudere paarden. En dan zijn ze dus ouder dan 4 plus. Goed, we wachten af. We hebben er dus 7 stuks. Kan een mooi kampioenschap worden. En daarna dus nog het algemeen kampioenschap tussen de kampioen die we net gehad hebben en de kampioen die zo dadelijk gaat komen. Ja, wat mij betreft kun je binnenkomen. Nee, ik doe niet boos. Ben je gek zeg. Dat is leven veel te mooi voor uit. 108, zoals u ziet. 112. 112. Die heb ik niet op mijn papier. Die hoeft niet. 112 hoeft niet. We hadden het over 113. Ja. Nee. Dit is één te veel. Nee, die hoeft niet. 113, die hebben we wel. 116. 119. 121, 123 en 124. Kom jongens. Oké, met deze 3 even oversteken, jongens. Want jullie lopen helemaal apart. Dat is de bedoeling niet. Even aansluiten bij de andere groep. Even kort de bocht door. Nee, dat is wat anders, Johanna. Ah, ja, joh.
verlaten, 1 ronde draven en dan de ring weer verlaten. Net als we dat tot nu toe allemaal gedaan hebben. De eerste dus binnen blijven. En... Oh, die gaat er ook nog weer uit en dan komt hij nog weer binnen. Hagen die wil gas erop, buiten het terrein al of zo denk ik. Ik weet niet wat hij wil, maar... Ik heb hem nou te pakken. Ik heb hem nou te pakken. Een hele mooie groep, dames en heren. 7 stuks in dit kampioenschap. Met paarden die heel goed kunnen draven. Dat verzeker ik jullie nu al. Ik heb een heleboel gezien. Daar is die, 108. Brecht van Garinga staat de Piermaal Tjalle. Gefokt door Johan Oosterhaven en eigendom van Nicky Slegers. Ja, dankjewel. Volgende alstublieft. Hier hebben we 113 en dat is Grace Branda Hop, Omermaal Rindert. Fokker J. Hopster, L. Hopster uit Sipculo in eigendom van Jaap van de Meulenbroek Noord. ...116, dat is Ilena, Alwinmaal Deutschen, gevolgd door mevrouw D. Netten uit Venlo in eigendom van Jos van den Broek uit Horsen. ...119... Isa van Kreterenhof, Alwinmaal Jasper, gevolgd door J. Vervoren uit Hellouw en in eigendom van J.J.A. Vrolijk uit Ommeren. ...121, mooie dame van Kreterenhof, Jerkemaal Lammerts, gevolgd door mevrouw A.H. Verhoorn de Kok te Hellouw en eigendom van P. de Haan te Beest. ...123 is Willeke H. Epkemaal Volkert, fokkereigenaar BHP Hendricks uit Reuzel. En de laatste, dames en heren. Wende van de Zunne, Alwinmaal Beert, Johan Onderdijk de Fokker, Rosette Palermo, uit de Verenigde Staten de eigenares.
Zo, blijf maar binnen, touw. En de anderen kunnen binnenkomen alstublieft. Ja. Ja, we gaan doorstappen. Ja, spannend dames en heren. Zo'n kampioenschap, 7 stuks hier in de baan. Oudere merries, 4 jaar of ouder. Kennen het klappen van de zweep natuurlijk al een beetje. En nou gaat het erom, hè. Wat waardeer je het meest? Oké, dus jullie is eruit. Piet Bergsma, de microfoons. Meervoud, Piet. Microfoons. Ja, het is weer een meervoud, microfoons. Het is voor ons niet een heel gemakkelijke groep. We hebben ze vanmorgen sommige paarden wat beter gezien dan dat we ze nu zagen. En het is weer een nieuw keuringsmoment. Ik denk dat ik eerst maar eens wat paarden naar de uitgang stuur. Ik begin met nummer 108. Een paard wat goed stapt en ook vanmorgen een hele goede draf liet zien. Hij liet ons nu een beetje zitten. Hij liep nou een beetje op kop. Het weer is misschien een beetje warm. Ze worden wat lauwer. Dus die mag de baan gaan verlaten. Ook hetzelfde voor nummer 113. Een paard wat enorm ruim stapt, goed stapt. Maar in draf had hij vanmorgen ook iets meer in zijn mars dan dat hij nu liet zien. Ook nummer 116 mag daarin gaan volgen. Ook een goed stappend paard. Paard met ook veel rastypen. Maar ook in draf hadden we vanmorgen iets meer gezien. 119, die mag binnen blijven. Nummer 121, een modern gelijnd, hoogbenig paard. Maar zou in stap ruimer moeten zijn voor het kampioenschap. Dus ook die mag de baan verlaten. Nummer 123, die houden we nog even binnen. En dan nummer 124. Paard misschien met wel de beste draf. Goed achterbeengebruik. Maar we hebben dit keer ook de stap meegewogen. Dus die mag de baan ook gaan verlaten. En toen waren er nog 2. En dan kies je voor het paard wat het meest complete is. Ook het meest compleet in zijn bewegingen is. En dan hebben we toch gekozen voor nummer 119 kampioen en nummer 123 reservekampioen.
119 Isa van Kreterenhof. De Alwinmaal Jasper, gefokt door Vervoren uit Hellouw in een eigendom van JJA Vrolijk uit Ommeren. Dus de allerbeste. En Willeke H., de reservekampioen, kroon 3x A. Epke maal Volkerts, fokkerijgenaar WHP Hendricks uit Reuzel. En dat zijn ze, dames en heren, de kampioen, de reservekampioen. Gereed houden Joy van de Meijkade. Want we hebben nu nog als toetje dadelijk het algemeen dagkampioenschap. Ja, het houdt niet op, hè. Goed, fotomoment voorbij. We gaan beginnen aan de ereronde met de kampioen natuurlijk voorop. Ja, en nu gaan we echt aan de ereronde beginnen. Isa van de Kreterenhof. En Willeke H. Dat zijn ze, dames en heren. De kampioen en de reservekampioen van 4 jaar en ouder. Oké. En de kampioen van de 3-jarigen graag naar de baan. De kampioen van de 3-jarigen en de kampioen van de 4 jaar en ouder blijven binnen. Even de rozet af, goed zo. Oké jongens, 2 stuks willen we maar, 2 stuks, ja. Dat heb ik de hele tijd gezegd. De kampioen van de 3-jarigen en de kampioen van de ouderen. Dus we hebben de Joy van de Meijkade en we hebben 119. Dat zijn de beide kampioenen en die gaan uitmaken wie algemeen kampioen wordt. Ik spreek soms wat onduidelijk, dat geef ik toe.
Oké, de jury wil ze allebei nog 1 rondje in draf zien. De beide laatste rondjes van vandaag. Dus eerst Joy. Ja, we zijn zover met elkaar. Daar gaat hij. Oh, dat is te veel. Kom maar. Ja. De volgende alstublieft. En dat is de kampioen van de oudere merries, Isa. Zo, dan krijgen we de beide paarden in de ring. Goed, dames en heren. Ik denk dat de jury eruit is. Wie gaat het zeggen? Sabine? Oké. Ja, we zijn aan het einde gekomen van een lange keuringsdag. Met veel kwaliteit hier in de kampioenskeuringen. Uiteindelijk de kampioen 3-jarige overgehouden. Catalogus nummer 76. En de kampioen 4 jaar en oudere merries, nummer 119. We kiezen als kampioen voor het paard met het mooiste model. Ze stappen beide gelijkwaardig. In draf toont één merrie even wat meer balans nog. Het is wel aan het einde van de dag. Het wordt een lange dag voor de paarden. We maken een kampioen van de fokvereniging Midden-Nederland vandaag. Catalogus nummer 76. Reservekampioen 119, hele aansprekende merrie. Die in draf net even haar meerdere moest herkennen in de kampioen. Zo, Joy van de Meijkade, Tiedeman Pier, Willem Lokhorst, Ederveen. Kampioenschap nummer 3 vandaag. Maar ja, kwaliteit is kwaliteit. En 119, Isa van de Kreterenhof. Van JJA Vrolijk uit Ommeren. Dat zijn ze, dames en heren, de beste 2 van de merries. Ja, het kan niet op vandaag voor Willem. Goed, bekers, dekens, rozetten, wijn. Moet je zo weinig mogelijk neerzetten. Moet je neerleggen meestal, dat is beter. Ja, moet je leggen in zo'n, ja. En niet te lang laten liggen. Dat is weer wat anders. Goed. Prachtig, dames en heren. Ah, oké. Zal ik jullie de microfoon ook even geven? Allebei. Livestream en zo. Ja, dank u wel. Goedemiddag. Ik ben Miel Jansen, penningmeester in het KFPS-bestuur.
En het is mij genoegen om zometeen de winnaar hier het bord uit te reiken. Maar ik wil graag eerst even van gelegenheid gebruik maken om de organisatie te bedanken voor dit fantastische evenement. En ook alle mensen die dit mogelijk hebben gemaakt. Er zijn een hoop vrijwilligers natuurlijk actief geweest vandaag om met elkaar deze mooie dag te beleven. Dus ik zou u willen vragen om hier een applaus voor te geven. Ja. Willem, daar sta je dan. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Vanuit het stamboek dit mooie aandenken. Heel veel plezier ermee en graag een kleine korte reactie. Hartstikke bedankt. Ja, echt super mooi deze mooie 3-jarige. En een droom van me uit te komen. Ja. Ik noem het dat mijn Kootwijk. Kampioen worden van Kootwijk. Met een 3-jarige. Een ultieme droom die uitkomt. En ik wil iedereen bedanken hier ook. Alle juryleden. Alle vrijwilligers die heel veel goed werk gedaan hebben. Alle mensen die waren. De fokkers-eigenaren. Liefhebbers. En het team van de Nieuwe Heuvel. Hartstikke bedankt. Mooi. Dankjewel. Gefeliciteerd. Geef hem weer terug aan u. Ja, met de prachtige plaatjes en straks de laatste ereronde, dames en heren, dan nemen we afscheid van de Fokdag Midden-Nederland op 9 juli 2022. Het was een fantastische dag op een fantastisch terrein. Wat hebben de paarden hier ook kunnen lopen? Wat hebben ze de gelegenheid gehad om hun kunnen te tonen aan de juryleden? Het was inderdaad een behoorlijk lange keuringsdag, maar goed, met al dat moois in ons midden verveelt het eigenlijk nooit. En 3 keer kampioen worden op 1 en dezelfde fokdag, dat is wel een redelijk unicum. Dat zal niet ieder jaar weer herhaald worden, denk ik, maar goed. Willem die blijft zijn best doen en dan zullen we zien waar dat weer eindigt. Ja. De kampioenschap. Daar is iets mee. Goed. Ik denk dat we toe zijn aan het laatste fotomoment. En dan is het de ereronde, dames en heren. En daarmee sluiten we deze prachtige dag hier af. Het weer was geweldig ook. En niet te warm. Anders konden we daar weer over zeuren. Maar gelukkig kan dat niet. Ho, ho, ho. Zou u alstublieft... Ja. Ho, ho, ho. Nou, dan kan het wel, denk ik, hè. Goed jongens, ereronde. Ja, wat mij betreft 5, maakt mij niet uit. We zullen kijken wie het langste volhoudt. Goed. Daar gaan we. Ereronde. Kampioen voorop. Joy. Van de Meijkaarten. Isa van de Kreteren op.